सुनने वालों, यहाँ सूरीनाम में जो कैश उत्सव के बात है, कैश त्यौहार भी लोग मनाते हैं। ये बड़ी अच्छा बात है कि कैश त्यौहार को मनाना चाहिए, और ये भी COVID-19 के प्रोटोकॉल के कायदा कानून द्वारा लोग इसको मनाते हैं। वैसे तो आप जानते हैं कि गिरजाघर के मामला जहां पर आज 25 तारीख है, तो जो कैश डिश जो होता है तो टेलीविजन के द्वारा आप देखेंगे, और जही जहां गिरजाघर में प्रोग्राम होने को जा रहा है, पता चला है कि वो लोग ने रेडियो के जरिए या टेलीविजन के जरिए प्रोग्राम आपके घर तक पहुंचाएंगे, क्योंकि एक जगह जमा होने के लिए जरूर कहते शाम स्कोरिंग, तो ये मिना ही है सरकार की ओर से। तो इसलिए ये उत्सव के लिए आप टेलीविजन के प्रोग्राम देखते रहना, जहां पर गिरजाघर में और जाहिर जगह पर जहां प्रोग्राम होगा तो कमती लोगों के साथ होगा, लेकिन ज्यादा से ज्यादा लोग अपने घर में ये सब देख सकेंगे। भाई बहनों, देखिए सरकार ने हमारा अखीर खास करके मिनिस्टर फॉर फॉरसुसोंथेट हर एक हफ्ता में अपने प्रेस कॉन्फ्रेंसी में जनता से बातचीत करता है, जनता को समझाता है कि ये COVID-19 कोरोना वायरस एक ऐसा बीमारी है कि एक मरतबा चल जाने से वो दोबारा आ जाता है, और जनता को कहा गया कि आप लापरवाही के तरह जिंदगी में उठना बैठना इन दिनों में न करना, क्योंकि आप न जाने कौन समय कौन जगह पर आपका ये बस में अटैक हो जाएगा। अभी मैंने कल ने आपसे कहा है कि वानिका से कहश भर भर गया है, वानिका से कह इसमें अब जगह नहीं है, जो बस मैट लोग से होकर के वहां रखा गया है। लेकिन जब सब लोग से कहा जाते हैं कि लॉकडाउन है, 7 बजे के बाद किसी को सड़क पर नहीं आना चाहिए, 7 बजे के बाद किसी को दाम पर आना नहीं चाहिए, 5 बजे सवेरे तक के बात है, यह सबके कहा गया है, क्योंकि पता चला कि सूरीनाम में रोजाना ये बढ़ते जा रहा है, और जो चीज खत्म नहीं हो रहा है उसके लिए सरकार को या आपको मिल करके ये फैसला लेना चाहिए कि आप क्या चाहते हैं। क्या आप चाहते हैं कि सूरीनाम में टोटल लॉकडाउन कर दिया जाए, सब बंद कर दिया जाए कि आप दाम पर नहीं कर सके, या जो सरकार ने आपको 9 बजे के बाद 7 बजे के बाद ने कहा कि 7 बजे के बाद दिन भर जो काम करना कर लो, 7 बजे के बाद सड़क पर नहीं आना चाहिए। लेकिन आप तो जानते हैं कि इंसान यही बात सोचते हैं कि सरकार को बोलने दो, हम जो करेंगे मैं वही करना चाहूंगा जो हम करना चाहते हैं। भाई जी, ये गलत बात है, गलत विचार है। आपके लापरवाही के कारण से और कितनी बसमैट हो सकता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस वक्त 300 से ज्यादा बसमैटिंग थोड़े दिन के अंदर में हो गया है, मेयर दान 300 बसमैटिंग। अब आप क्यों नहीं विश्वास करते भाई जी कि जिस सूरीनाम में ये ट्वेड हॉल्व शुरू हो चुका है, सूरीनाम में एक मर्तबा ये COVID-19 हम लोग खुद सरकार ने कहा एक बचा है, इसे कहा एक को अच्छा हो जाने के बाद तो हम लोग इसलिए उन दिनों में लॉकडाउन 11 बजे रात के हो चुका था, 11 बजे रात तक आप दाम पर जा सकते थे ये। लेकिन अचानक जब ये बीमारी और फैलने लगा तो सरकार लौटा के 9 किया और फिर 9 से 7 किया। क्या ये आपके लिए कुछ नहीं कहता है भाई जी?
जहां हम एक के बाद सुन रहे थे अब वहां 300 से ज्यादा हो गया है। अब आप देखिए ये कल जो 24 घंटे के अंदर में जो कंट्रोल हुआ है, 24 घंटे के बीच में जो कल कंट्रोल की गई है, तो 67 तक पर स्टोन बसमैट हुआ है। ये 24 घंटे के भीतर में 67 तक पर स्टोन दिल्ली फेटक पारामारी बो नेखंती वानिका सेस कम रहेगा और बाकी डिस्ट्रिक्ट के बीच में हुआ है 67 तक भाई जी। अब आप हमसे कहेंगे कि ये होता है ये नहीं भाई जी, एक के पास एक जो बीमारी है, एक के पास जो बस मैचिंग है, उनके जरिए से और लोग हो जाता है, और लोग के हो जाएगा। इसी कारण से भाई जी जब आप चुने कि 24 घंटे के भीतर में 67 तक बस मैचिंग देखा गया है, तो हम लोग को इतना बात याद रखनी चाहिए कि हम लोग मुसीबत में आ चुके हैं। ये ट्वीट जिस तरह से लोग कहते हैं जो उठल है मुसीबत, तो ट्वीट कॉल ऑफ हो चुका है। इंटेंसिव केयर में इस वक्त 9 लोग हैं, इंटेंसिव केयर में 9 लोग हैं, क्वारंटाइन में 839 लोग हैं, 839 इंटेंसिव के 9 लोग भाई जी। मुझे खबर नहीं मिला कि निकेरी से 5 लोग बसमैट हुआ है, निकेरी में इस वक्त 5 लोग बसमैट है। अभी खबर आया है कि निकेरी में 5 बसमैटिंग हुआ है। ये भाई जी आप लोग को कैसे और हम समझाई, क्योंकि जब ये समस्या एकदम बिगड़ गया है, सरकार कोशिश करे सुधारने के लिए, आप मनमानी करने लगा है भाई जी। आप हमसे बताइए कि आज जब देखो सुरीनाम में सब कंट्रोल बंद हो चुका है, लांटी के कंट्रोल बंद है, अभी कुछ कंट्रोल ऐसी ऐसी खुला है, लेकिन अगर ये टोटल लॉकडाउन आएगा तो इसका मतलब ये है कि सब दुकान और सब जितने चीज सब बंद हो जाएगा भाई जी, और ये आप लोग के कसूर से होगा, आप लोग के कसूर से ये होगा, क्योंकि आप लोग सरकार के जो कानून जो व्यत है उसके बाहर आप लोग काम करते हैं। अब आपसे हम बताएंगे जब लॉकडाउन 7 बजे है तो एक सवारी साहब रशीद पीर खान व्यक में कल 2 बजे सुबह के बाद है, 2 इन द ऑक्टन मोहम्मद रशीद पीर खान व्यक भाई जी, मैं आपसे कहूंगा कि बहुत दुख के समाचार है, 2 बजे सुबह एक गाड़ी उलट जाने से, धक्का लगा उलट जाने से कंडाल में चला गया और वहां 3 लोग मारा गया है, 1 ज्यादा घायल हुआ है और 3 लोग का मृत्यु हो गई है, 3 लोग का मृत्यु हो गई है ये सुबह 2 बजे लॉकडाउन के समय। अब आप बताइए किस कसूर किसका है। सरकार ने कई मरतबा कहा कि 7 बजे के बाद मत आना डैम पर, बड़ा पेड़ आया है, बड़ा पेड़ काट के निकाले कितने को, और भाई जी एक के उठा करके स्पोर्ट एशन हेल्प को पहुंचाया गया है, 3 लोग का मौत वही हो गया है, फैजल पीनास अख्तियार, फैजल पीनास अख्तियार, सरीना एडवर्ड या एडवर्ड, सरीना एडवर्ड अख्तियार, शिदाइना मतेजा 15 यार, ये 3 का मृत्यु वही हो गई है।
भाई जी, अब आप हमसे पूछेंगे कि यह सब कैसे हुआ, तो हम आपको एक ही बात कहेंगे। जब सरकार ने कहा कि भाई लॉकडाउन है, जाम पर ना आइयो गाड़ी लेकर के किसी है, और देखो यहां 2 बजे सुबह के बाद है और शायद भी हो, ये भी हो सकता है कि रेगुलेशन नहीं है, रेगुलेशन ना है लेकिन गाड़ी ने चलाया है। भाई जी, ऐसे पता चला कि वहां एक पोर्ट में जाकर के भी धक्का मारी से, एक पोर्ट में, और पोर्ट के अलावा 7 बेतौन पाल भी था, वो सब उखाड़ डले हैं इस इतना जबरदस्त आरेडिंग के द्वारा ना। यह हुआ है भाई जी रशीद पीर खान व्याक में, 2 बजे सवेरे के बाद है, दो जन तुरंत, एक खवान जो जिसको स्पूत एशन हेल्प को पहुंचाई गई है, नाम अभी मैंने ले चुका हूं इस हादसा, इस घटना में, फाइजर पिनास 18 यार, सरीना एजुआर 18 यार, एंड शिदाइना मातेदा 15 यार, इन तीन का वही मौत हुआ और एक को उठा करके स्पूत एशन हेल्प को पहुंचाई गई है। ये बहुत गजब की बात है भाई जी, जब आप लोग बात नहीं मानेंगे यह घटना होता ही रहेगा। ये बहुत अफसोस की ये बात है भाई जी, हम लोग के बड़ी दुख होता है इन तमाम बातों सुन करके, तमाम बातों देख करके भाई जी, दुख की ये बात है। अब आप जनता, आप लोगों के लिए बात जरूरी है कि हम लोग पुराना साल, नया साल भी आएगा और आप इंतजार करते होंगे कि आपको मौका मिले आतिशबाजी सुलगाने के लिए, क्योंकि वो भी इंसान करना चाहते हैं। जैसे आप खीतन पेरियोड ब्रांड के जरिए या ओवरहेड के जरिए इनकॉर्प कर दिया गया है। देखिए, जो लोग खरीदना चाहते हैं सेफ एंड 20 दिसंबर से खरीदिए, और सेफ एंड 20 दिसंबर से लेकर के 1 जनवरी तक मौका रहेगा ये फ्यूरवेयर आतिशबाजी सुलगाने के लिए। तो ये सरकार ने गुजरे साल में सेफ एंड फेयर तक कॉन्टेनर्स आया था, पर फेयर तक फुट यह साल इनों फिर कंटेनर आया है। एक मतलब यह है कि इक्वा साल से सबसे कमती पगारा आतिशबाजी लाया गया है और दागने के लिए सिर्फ 20 दिसंबर से लेकर के इन यानी वारी तक सिर्फ मौका रहेगा। तो इस पे जनता को तनी ध्यान रखना चाहिए ना, देश के हाल तनी गड़बड़ है लेकिन हर एक चीज से आप लोग को ध्यान रखना चाहिए कि आप कोई गलतियां मत करें भैया जी। तो ये तो बात रहा, मैं आपको बताना भी चाहूंगा श्रीनाम के जनता, एक घटना भी हुआ है मार्टिन लूथर किंग व्याक में, एक घटना हुआ है मार्टिन लूथर किंग व्याक में, वहां पर एक आदमी जिसका नाम है लोरेंजो कायरो, उनका वो देहांत हो गया है, लोरेंजो कायरो उनका मृत्यु हो गई है। 2 मोटर गाड़ी अपने आप में टकराया है, एक लेक्सस था एक और गाड़ी, लोरेंजो कायरो का वहां मृत्यु हो गई है। लेकिन दूसरा गाड़ी में पता चला कि 100,000 नगद पैसा उसमें था, और इसी आर एन के बाद पता चला कि वो 100,000 पैसा उस गाड़ी में से निकल चुका है। 2 गाड़ी अपने आप में टकराया है
लोरेंजो कायरो का मृत्यु हो गई है और इसी आर एजेंट के दूसरा गाड़ी जिसमें 100,000 नगद पैसा था वो पैसा किसी ने ले करके और वहां से भाग निकला है। भाई जी अब आप समझेंगे कि यह सब मामला क्यों हो रहा है। एक इंसान का मौत हो गया, एक कलम किसी ने उनका पैसा दूसरा गाड़ी में से निकाल करके और वहां से भाग निकला है। ये बड़ी अफसोस की ये बात है भाई जी। एक तो आदमी का मौत हो गया है और दूसरा बात देखो, एक दूसरा गाड़ी से जो नगद पैसा था डाकुओं ने लेकर के वहां से भाग गया है। पुलिसी जो तोरारिका के आमने सामने पर पुलिसी का कंतोर है, एक अखंड फॉर्म पुलिसी पॉजिटिव टेस्ट हुआ है एक सिपाही, और इसे पता चला कि रिसर्च ऑफ डीलिंग रेखियो मेडन वहां पर भी एक सिपाही को पॉजिटिव टेस्ट किया गया है। तो सिपाही के बात हम बात करते हैं कि कापेस में अब देखो वहां पर भी खबर मिलने लगा कि सिपाही बसमत है। सिपाही बसमत हुआ भाई जी, अनेक अनेक प्रकार के खबर हम लोग को बहुत अफसोस करना पड़ता है कि ये सब खबर जो सूरीनाम के जाने की प्रेस के दिया प्रेस के लिए पहुंचाया जाता है। कंट्रोल ऑफ पशासिस बेसन हेड मिनिस्ट्री फॉर ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन टूरिज्म मंगलवार से शुरुआत किया है। कॉर्स पुलिसी सूरीनाम एडेक्ट कमिश्नरियात पशासिस बेसन को कंट्रोल करने के लिए वो देखा जाता है कोविड 19 प्रोटोकॉल द्वारा ये बेस चलता या नहीं। ये दो लोकाशीस पर दनी व खरौंच एंड एंट हाउ तेलिगी दौर पर ये कंट्रोल किया गया है। यहां पर देखा जाते शफेर और पचासीर्स ये मॉन्ट नेश कप है या नहीं। जो लोग बैठे वो लोग को मॉन्ट कप नेश कप है कि नहीं। देखा जाते कि शफेर के पास असली रेलवे वैस है कि नहीं। शफेर कार्ड एफरखनिंग है कि नहीं। यह कंट्रोल अब हमेशा रहेगा, यह कंट्रोल अब हमेशा रहेगा बेसन को। इसलिए बाकी जितने बेस हैं आप लोग को होशियार हो जाना चाहिए क्योंकि कंट्रोल शुरू हो चुका है। हम जाते कोरोनी के तरफ डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर माइकल विंटर एक बयान तहेश एंड केंद्र चेस फ्रॉम द केंद्र क्रैश उनके कैश का दो जा करके दिया है। द बयाद सेंट्रम ब्रेकफादर कमिश्नर के द्वारा एक वॉश मशीन दान दिया है। ये वॉश मशीन इस पर डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरस मायरा क्रीडन एंड फैमिली लेट ये लोग खरीद करके इस बयाज तहेज को दिया है। आगे चल करके यानी यहां पर जरूरी था एक वॉश मशीन, इसी कारण से यह दिया गया है। वहां पर जो केंद्र क्रशेस है कैश पैकेट दिया गया है स्पेशल फॉर द केंद्र एज ए लाइस्टर्स ब्रेकफादर उन सबको धन्यवाद दिया है कि कोविड 19 सिचुएशन होते हुए ये लोग ने उत्सव नहीं मनाया है। इसीलिए लड़कों को कदोचस के द्वारा उन्हें खुश किया गया है। देखिए कितनी बड़ी बड़ी दुकान थी भैया, यही विचारों से काम किया। इसे फिर्मा मुसी ऐसा के नाम लेने जा रहा हूं ना, वो फेल्फन ताख तक डिजन डोनेट किया है।
मुझे साहब जिससे आप जानते 85,000 सर्विस क्लब इंद्रवीर को दिया है, इंद्रवीर को रॉबी ऐसा यहां का जो मालिक है डायरेक्टर है खनार, ये फैमिली बदरेफ है, तीन पुरखो यानी द्रिखेज राशि से ये बदरेफ अभी तक है। श्रीनाम के बीच में श्रीनाम के लोग के लिए और 85,000 यानी दोनाक्षी दिया है। हमेशा ये ऐसा ऐसा बदरेफ जो जनता की सेवा में कर रहा है तो ये अच्छा बात है। हम आगे चल रहे बाप, देखो बहुत तरह के संदेशा है जो आप तक पहुंचाना जरूरी है और ये संदेशा सब कोई जानते भाई जी। एक आदमी एक कातिल के बात करो, यही एल एक कातिल और मोर दिनार 2018 में ये एक पुलिसी रविकन प्रेमचरण का हत्या करने के बाद ये आदमी भाग गया। ये डाकू और खास करके ये लुटेरा ये मोरदनार 2008 में ये मामला हुआ, शायद आपको याद होगा रविकन प्रेमचरण का हत्या की करने के बाद ये खूनी भाग गया। 2.5 साल हो चुका है, 2.5 साल के बाद सिपाही ने अब यही एल को गिरफ्तार कर लिया है। यही एल का गिरफ्तार हो चुका है जो 2018 में पुलिसी रविकन प्रेमचरण का हत्या करने के बाद उनको लूटने के बाद ये वहां से भाग गया। अब 2.5 साल के बाद सिपाही कोशिश किया और यही एल को अब जाकर के गिरफ्तार किया है, यही एल को अब जाकर के गिरफ्तार की है। भाई जी बड़ी ये समस्या जो है देश के अंदर में हम लोग देख रहे हैं कि अब आप तो जानते कितनी बड़े बड़े मुकदमा जिसका दातुम दूर तक हटा दिए जाते हैं, 2 महीना 3 महीना 2 महीना 3 महीना। जनता भी जानना चाहते कि कितनी हादसा देश में हुआ, कितनी चोर चपाटी होता है, कितनी अन्यायी हुआ। जनता सबके लिए इंतजार कर रहा है कि कम से कम मुकदमा चले और फैसला सुनाया जाए। अब आप देखिए हमारा देश में तो वार्निंग मन प्रेसिडेंट फरत होफ साहेब आइवन रसूल बख्श, इन्हें अब देश का प्रेसिडेंट श्री चंद्रिका प्रसाद संतोखी जी ये 6 साल से ये कुर्सी का संभाला था, है वॉज वार्निंग मन प्रेसिडेंट, अब उन्हें प्रेसिडेंट के दर्जा दिया है। उनके साथ साथ नया रेक्टस भी बन हुआ है। हम आशा भी रखते हैं कि ये सब नया रेक्टर्स जो पीछे हुए मुकदमा रुका है इन सब मुकदमा पर ध्यान करके और आगे बढ़ाएगा, क्योंकि प्रेसिडेंट रसूल बख्श आइवन जो इस वक्त रेक्टर का मार्क में सिर्फ 1% प्रेसिडेंट है, क्योंकि भाई आइवन रसूल बख्श प्रेसिडेंट है और 1% प्रेसिडेंट, उनका कहना है कि यहां इतनी रेक्टर्स है इतनी मुकदमा है तो यहां 3% प्रेसिडेंट होना चाहिए, 3% प्रेसिडेंट बे रेक्टलक मख्त नोजर। तो यह सब बात हमें पता, आप ये जानते हैं कि जो आखदे सेवा प्रोसेस में जो ऑडिटर मिलिटर था, हम बात करने जा रहा हूं रॉय एल्गिन के बारे में।
रॉय एल्गिन अब ऑडिटरी मिलिटिया नहीं है बल्कि अब रेक्टर हो गया है. यह रेक्टर के दर्जा इन्हें दिया गया है. यह स्ट्रफ साकन से शुरुआत करने को जा रहा है. स्ट्रफ साकन रॉय एल्गिन का यूनिट स्ट्रफ साकन, जहां स्ट्रफ साकन है वहां पर ये अपना यानी कारोबार शुरू करेगा. और लोग सोच रहे हैं, यही वजह से जितने मुकदमा अभी तक रुका है ये सब मुकदमा आगे बढ़ेगा. भैया जी देखो, नया रखिए रिंग तो नया कारोबार होता है ना. श्रीमान रॉबर्ट पंडेल जो अभी तक ये आदमी, भाई जी से आप जानते हैं, ये अपना मांडात जो है रखेर को वापस दे दिया है. येख्त ट्रांसफर या येख्त ट्रांसफर जोखिंग्स का वहां अगुआकार था ये रॉबर्ट पनेल. ये बगदौर मिनिस्टर फॉर फॉरेस्ट को सौंप है, इसको दे दिया है. समझे ना, रॉबर्ट पनेल जो येख्त ट्रांसफर जोखिंग्स डीज जो है जहां पर ना वहां के अगुआकार था. और आगे चल करके सूरीनाम से मिलिटेर अकादमी और सूरीनाम से मिलिटेर स्कूल, वहां भी पने रॉबर्ट उनका बागदौर वहां था. तो ये डिफेंसी का मिनिस्टर मिनिस्टर कृष्णा मथुरा के हवाले ये डीज को कर दिया है. तो सूरीनाम से मिलिटेर अकादमी स्कूल वगैरह ये सब दे दिया है मिनिस्टर फॉर डिफेंसी को कृष्णा मथुरा के हवाले. हमारे जनता देखो, ये सब बात आप तो जानते हैं कि चुनाव के बाद में कितने लोग को हटाया गया है और रिशफलिंग के समय आ रहा है. पुलिसी में, मिलिटर में, ये सब अब होने को जा रहा है. ये सब कोई जानते हैं ये बात, क्योंकि कितने फरलॉफ से जाता है, कितनी पेंशन से वगैरह. तो इसलिए उस जगह पर सरकार ने अपना आदमी को बैठाएगा. एक मिनिस्टर श्रीमान शिवदीन लांगबो का मिनिस्टर श्रीमान महेंद्र जोगी ने वो कहता कि वह इस आदमी मिनिस्टर से एक साल के बाद उसे पूछेगा कि एलफेफे में कितना तरक्की वो ने किया है. एक साल शिवदीन ना अनियार ओक हेरिलरन ओफर वेल्क फॉर्दरिंगन है खमाक थी फॉर एलफेफे. भाई शिवदीन जो मिनिस्टर वहां पर है, भाई जोगी ने कहता है शिवदीन इस इन द अफलोपन फिर तक यार ओ गेल खवेश फॉर द डिपार्टमेंट फॉर एलफेफे आज ऑन द डायरेक्टर. इसी कारण से उनको हम याद करवाएंगे कि ए मिनिस्टर, आपने एलफेफे के बारे में तो जानते हैं 40 साल से आपने काम किए, एलफेफे में आप कौन ऐसा चीज कर लो है जिसे हम कह सकते हैं कि जनता आपके कामों से खुश है. हम आपको एक साल के बाद में आपको हैरेनर करेंगे, याद दिलाएंगे, पूछताछ करेंगे कि ए मिनिस्टर, एक साल तो हो चुका है, कौन सी कर लो है अपने मिनिस्ट्री से जनता के लिए. पता नहीं भाई जी कि एक फी हपीयर एक फी हपी से ऐसे क्यों सवाल करता है. और दूसरा बात यह है कि एक असेंबली वेट न एक साल के बाद वो हर एक सभा में सवाल कर सकते हैं. अल्तफर खादरीन एक असेंबली वेट मिनिस्टर से सवाल कर सकते हैं कि मिनिस्टर कौन सी आप कर लो है, कितना कर लो, क्या कर लो है ना. तो ये सब बात भैया, मैं आप लोग के लिए ये बात कह रहा हूं कि अनेक अनेक समस्या हम लोग के सामने लाया जाता है.
एक खबर यहां हम देखते हैं लांदो को परासी क्वाटा के बात है भाई जी, वहां पर सभापति है मिस्टर गणेश कुमार कन्हैया जी। तो इतवार को 1 बजे को परासी का विशेष सभा था, लेकिन कोरोना वायरस के नया जो प्रोटोकॉल तैयार हुआ है कि साम स्कूलिंग मिना ही है, इजाजत नहीं होगा ज्यादा लोग आकर के पूछपाछ करने के लिए, इसलिए लांगबो को परासी क्वाटा का फोर सीटर मिस्टर गणेश कुमार कन्हैया जी अपने बस्तियों के मंदात से इस सभा को जो 1 बजे होने वाला था इतवार को, यह सभा को रोक दिया है। अब यह सभा नहीं होगा। यह सभा कब होगा आप लोग को समय पर वो बात करेगा। तो यही तो बात है कि हम लोग हर एक चीज के लिए हम लोग को विचार करना चाहिए, न खाली अपने लिए बाकी के जिंदगी के बारे में। भैया जी, मैंने अभी आपसे कितनी बात कहा है, मैंने आपसे कहा है कि हम लोग को इस देश में बड़ी होशियार से जीवन बसर करना चाहिए, क्योंकि हम लोग इतना बात जानना चाहिए कि हर एक इंसान का जिंदगी बहुत कीमत है भाई। अगर आप बस में थे तो आपको जनता के बीच में नहीं आना चाहिए। अगर कोई आपके पास आता है और अगर वो बस मैच है तो आपको बस मैच करके जाएगा। हम लोग को इन तमाम चीजों पर ध्यान रखना चाहिए, वरना एक रोज हम लोग बहुत पछताएंगे, क्योंकि खौलफ दूसरे मुल्क में शुरू हो चुका है। हमारा देश में 500,000 जनता के भीतर में हम लोग ट्रेड खौलफ यहां शुरू हो चुका है। ये भाई जी, अब आप बताइए कि हमारा देश के जनता क्या सोच रहे अपने आप को। अब आप देखिए कितना लोग के मृत्यु भी हो गई है। मैंने अभी आपसे कहा ना कितना लोग का मृत्यु हो गई सूरीनाम में इस कोरोना वायरस के द्वारा, लेकिन अभी तक हम विश्वास नहीं करते कि कोरोना वायरस सूरीनाम में है। भाई जी, हम लोग इसके बारे में रोजाना कहते रहेंगे ताकि जनता को खबर हो जाए कि यह बीमारी आ गया है सूरीनाम में। अभी निकेरी से खबर आया कि 5 लोग निकेरी में बस में अथुआ है। भला बताइए कैसे सब हो रहा है। अब आप देखिए नया साल के लिए परसपुरुष सूरीनाम का पीएस वो जो इजाजत दिया है कि आतिशबाजी आप इंपोर्टेर कर सकते हैं, लेकिन 10 फीरवेरक शोरतन पर मिनाही किया गया था। आपको बताए थे 10 फीरवेरक शोरतन बरामदर के कहना कि वो इजाजत नहीं होगा सूरीनाम में ला करके और बेचने के लिए। क्रेजी बैन है, मीडियम एंड लार्ज मिनाही है ये। अगर आप कहीं देखेंगे क्रेजी बैन तो तुरंत आप ब्रांड को खबर कर देना। ये भाई जी एक बम है 4 इंच का, द बम बैटरर, बम बैटरर फना 12.5 इंच मिनाही है। ये सब तोप के तरह दगते बप्पा, तोप के तरह। वैसे द रोमा कैंडल 3.5 इंच के है। अरे बप्पा, ये सब जो आवाज देता है तो आम नरियर का नरियर ऊपर से कट कट के नीचे गिरने लगता है। समझ गए ना मौसी, फिश किलर। नमो अपने बोला था फिश किलर। बेल्टलैंड में ये लोग इसी फिश किलर से मछलियां पकड़ते हैं, फिश किलर से, और लोग यहां ला करके दागते ऊपर में, तो जाने कितनी दूर तक ये ऊपर जाता है, आवाज जो देते भाई धमाका। एक है भाई जी द सियाल गन,
एक मरीपा डिस्प्ले शेल क्रंतो क्या ये सब चीज में नहीं होते हुए लोग सुरीनाम में चुप्पे चुप्पे स्मोकर के कहलाते हैं है? केक फे एंड वे शेप तो ये सब मीना ही है इंपोर्ट करने के लिए लेकिन फिर भी अगर आप आवाज सुनेंगे तो इस आवाज के बीच बीच में एक न एक धमाका भी होता ही रहता है ये लोग गयाना से या फ्रांस गयाना से स्मोक करके लाते हैं बेचते हैं और ये समझता ही नहीं कि वो अगर अचानक दगेगा तो शायद इंसान का मौत हो सकता है बहुत अफसोस की यह बात है भाई जी हम लोग देश में आतिशबाजी अभी आगे सुलगाते रहते हैं इतना बात हम लोग को याद कर लेना चाहिए मौसी ना कि सुरीनाम में अभी तक गरीब ताई है लेकिन हम दिखाते दुनिया को कि बड़ी धनी भैया है किसको हम दिखाते इसलिए बप्पा ये मुकदमा के बारे में जो हम बात कर चुके थे एक मर्तबा वो था हुबजरात के बारे में स्ट्राफ साफ हुबजरात ये मुकदमा जो बहांदल हुआ 20 दिसंबर को हुबजरात के मुकदमा अब 11 जनवरी को होगा तो जाने कि जब सेफ रेजन नोफेमर को ये डक फार्डिंग इनको मिला है तो स्ट्राफ साफ हुबजरात में फैसला हो जाना चाहिए था भैया जी ये मामला जो है हुबजरात का सरकार इंस्टॉल कर दिया एलफ यानी वारी को एलफ यानी वारी को ये मुकदमा हुबजरात के फिर से जज के सामने पेश होगा कहां हुबजरात है कहां रहता है अगर रेक्टर के सामने ये आया नहीं क्योंकि रेक्टर जो रहेगा मारी मैटनडाफ मोरीन दयाला एंड डैनियल करमताली अगर ये आदमी जब ना होते कोर्ट में तो सब कोई तो जानते हैं कानून सब कोई जानते हैं देश के अंदर में इनके लिए एक फर्स्ट फोरस होना चाहिए लेकिन जब बार बार एक मुकदमा एस्टल होता है तो हमारा देश के जनता एक दूसरा बात सोचने लगता है कि एक इंसान एक गरीब इंसान जो मुर्गा चोरी करता है दो हफ्ते में हथौड़ी लग जाता भैया जाते संत बोमा मुर्गी चोर जाते संत बोमा लेकिन जब जाकिज मान लोग ने चोरी करता है या इल्जाम होकर चोरी के तो उनके लिए बहुत समय लग जाता है जब जज ने फैसला लेता है भाई जी समय आ गया है कि हम लोग को अब देश के सरकार के साथ इन तमाम चीजों के लिए गुफ्तगू करना चाहिए गुफ्तगू करना चाहिए देश की शेयर करना चाहिए और देखो बाद में भाई जी और कितनी मुकदमा जो रुका है उनके बारे में सरकार क्या करने को जाएगा यहां पर एक परिवार जो बार बार सरकार को खबर पहुंचाते रहते हैं कि क्रिस्टोफर कैसिस तरह यह रास्ता टूटा पड़ा है और वहां पर कोई आता ही नहीं रिपेयर करने के लिए तो इसी कारण से ये परिवार गंभीर है वो चाहते हैं कि सरकार इनकी बातों पर ध्यान रखे कि वो रास्ता बड़े सालों से टूटा पड़ा है पानी रुका है बीमारी फैल रहा है और सरकार को चाहिए क्रिस्टोफर कैसिस तरह पर भी ध्यान रखने के लिए वरना जनता जो है ना जनता वहां बीमार हो सकता है और बीमारी के वजह तो आप जानते हैं वो कहीं से कोई के पूछ के नहीं आता है बीमारी जो है ना काका वो चटपट पहुंच जाता है और कोई के बता करके नहीं आता है रह गया बात यहां पर उन लोगों के लिए
जो आशा रखते हैं पुराना साल नई साल धूमधाम से बचाने के लिए या मनाने के लिए। देखो भाई जी, अगर कोई उत्सव को मनाना है तो अपने घर में करो, परिवार जो घर में है उनके साथ। ये बाहर के मामला खत्म कर दो, क्योंकि जो मैंने अभी आपसे एक बात ने कहा है तो यकीन करियो कि 24 घंटे के अंदर में जैसन जैफन तक परसों उन्हें बस में अथवा है, और आज से लेकर के और नया साल पुराना साल एक हफ्ता रह गया है। क्या आप सोचे कि एक हफ्ता में यह सब खत्म हो जाएगा? नहीं। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं ये जो एक हफ्ते के अंदर में ये हटेगा नहीं। और मिनिस्टर जो फॉरेस्ट रिसोर्स के मिनिस्टर है उनका यही बात रहा कि अगर ये बात न सुधरेगा इस हफ्ते के अंदर में तो शायद सोमवार को वो टोटल लॉकडाउन कर देगा, हर एक चीज बंद हो जाएगा कि आपने नया साल पुराना साल भी देख नहीं पाएंगे। भाई जी, यही मौका है आपको, कोशिश करो ये बीमारी को बचाने के लिए, न जाने कहां घूम करके किसी को और पकड़ ले। और ये बीमारी अगर आप अच्छा न हो पाएंगे तो आप के नाम तो आप जानते हैं, अखबार में आ जाया करता है फूटों के साथ। बहुत दुख की बात है, मैं आज आपका समय बहुत नहीं लूंगा। सिर्फ होशियारी यही में है कि लॉकडाउन जो 7 बजे शुरू होता है, 7 से 5 बजे तक, उस पर आपको गौर करना चाहिए, क्योंकि हर एक बड़ी पैसा लगाता है, सरकार पैसा लगाता है, सब कुछ लगाता है, अनेक अनेक चीजें पैसे लग रहा है आपके लिए, जनता के लिए, देश समाज के लिए। लेकिन अगर आप नहीं सुधरेगा तो इसमें और कितनी मुसीबत पड़ जाएगा। भाई जी, आप लोग अच्छा से रहियो, मैं आप लोग से इजाजत चाहूंगा, और मुझे कुछ देने के है भी नहीं आपको। हमारे जितने दोस्त हमारा साथ संग साथी है, और वो संग साथी जैसे आप जानते हैं कि हमारा स्टेक्टिंग का बस्तीर भैया रामन ज्वाला प्रसाद, किशोर रामधन, रवि गजराज, जगत सिंह, धर्म सिंह, रहमत हसन, मोहम्मद साहेब मिगवल, सब जितने बस्तीर के जितने लोग हैं, भैया प्रेम बुद्धू, मत भूलिए प्रेम बुद्धू, और हमारा भाई फेराई, अनंत फेराई जी, हर एक के लिए बात मैं कर रहा हूं, रमेश मलाही, सब भाई जितने हैं सब आप लोग के, तो जो लोग भी खास तौर पर भी भैया रामधन, किशोर और वैसे हमारा ऑनर फोर्सिटर भी, दोनों आप लोग के तोहफा मुझे मिला, बहुत बहुत शुक्रिया। और हम आपको कुछ दे नहीं सकते, इसलिए मेरे पास तो कुछ है ही नहीं देने के लिए। आप मेरा सलाम कबूल कीजिए और हम इंतजार करेंगे कि आप प्रोटोकॉल कोविड नियंत्रण के प्रोटोकॉल पर अमल करेंगे। मेरा सलाम दीजिए, मैं आपसे इजाजत चाहते हैं, अपने आप पर ख्याल रखना। नेपाल स्त्राद नंबर 76 से लड़के रामचरण सुख के साथ सूचना दे रहे हैं कि 49 साल की उम्र में प्रशांत, पृथ्वी और प्रवीण रामचरण का पिता नेपाल स्त्राद 76 क्वाता के रहने वाले श्रीमान रविंदर शर्मा रामचरण की मृत्यु हुई है। अपने जीवन में पेनी टेंशियर अमतनार थे दस बुरखलान पर, और इन्हें लुक शर्मा के नाम से ज़्यादा जानते थे।
एतवार दिसंबर के 27 तारीख अर्थी सुबह 10 बजे निवास स्थान पर रखा जाएगा। सरे 12 बजे निवास स्थान नए पास्त्रा 76 क्वाता से उठाई जाएगी। 2 बजे वैखनारसी पर दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार जान पहचान वालों हर एक को खबर दी जाती है। जे रोस्त्रा 14 क्लीफिया से श्रीमान देवानंद दीपाई सोख के साथ सूचना देते हैं कि मंगर दिसंबर के 22 तारीख को 81 साल की उम्र में श्रीमान देवानंद दीपाई के सास श्रीमती रिनिया दीपाई भुलाई की माँ सुशीला आशा और संजय के नानी आनंद शिवचरण दीपक आनंद सिंह और रोसाना दीनदयाल के ननिया सास आरुसिया और जेदन के परनानी स्वर्गीय बुचुन भुलाई के पत्नी नई दलांत रोटरडाम के रहने वाली विधवा आलिस सूर्जपति भुलाई लक्ष्मण सिंह के मृत्यु हुई है। इन्हें लुक्सेक और सेकेलीना के नाम से ज्यादा जानते थे। सूरीनाम में कमिजार स्टर्कोवेह मेरसोर्फ के रहने वाली थी। बुध दिसंबर के 30 तारीख अर्थी नीदरलैंड में दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार जान पहचान वालों को खबर दी जाती है। मुद्दे लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंसूर खुदा होता है। Dames en luisteraars, van harte goedemorgen en welkom tot deze zaterdagsaflevering van Rashid Pierkans Kal Ajor Kal. Dit is de aflevering voor zaterdag 26 december 2020. Kal Ajor Kal wordt uitgezonden vanuit Paramaribo, Suriname en is nu te beluisteren via de RBN radiofrequenties RP de Hot One 89.7 FM. Deze uitzending is ook te beluisteren via ECMI Radio 91.3 FM. In Nikeri zit deze uitzending op de 103.5 FM. Kal Ajor Kal is ook live te zien via YouTube. Daarvoor gaat u naar de YouTube source, Islat in RBN Suriname. Dan ziet u deze uitzending ook. En online is deze uitzending te beluisteren via de website van Dagblad Suriname, via dbsuriname.com. Landelijk in Suriname is Kal Ajor Kal te zien via RBN kanaal 5.1. Mijn naam is Farid Pierkan, ik ben uw presentator voor gisteren, vandaag en morgen. Rashid Pierkans Kalaj Orkel en zeg tegen u allemaal assalamu alaikum. Vandaag op deze tweede kerstdag hebben we een zeer bijzondere gast in Rashid Pierkans Kalaj Orkel. We gaan vandaag praten met de president van de Republiek Suriname, de heer Chandrika Persat Santokhi. President Santokhi, welkom in Kalaj Orkel. Nog een mooie kerstdag, tweede kerstdag aan u toegewenst. En hoe kijkt u er tegenaan zelf dat u op deze tweede kerstdag ook nog werkt en met mij in Kal Ajor Kal bent? Dank u wel, heer Farid Pierkan. Mag ik bedanken ook voor de uitnodiging, de verwelkoming. En aan alle kijkers en luisteraars wil ik jullie allemaal een gezegende kerst toe wensen. Ja, we zouden graag anders gewild hebben, Farid. We kennen Suriname. Het is niet alleen kerst. Het is deze periode. Als je weet wat in de wereld bekend is over deze periode en deze tijd in Suriname, dat zegt dan ieder, zelfs grote organisaties in de wereld, mediaorganisaties. It is the time and the place to be. Suriname. Ja. Rond kerst, oudjaar, nieuwjaar. Maar helaas zullen we het anders moeten doen. We zullen het anders moeten doen met COVID. COVID neemt toe. COVID is ernstig. COVID is dodelijk. COVID kan zoveel plezier ontnemen van mensen als we onvoldoende maatregelen treffen. Dus nogmaals, we waren als regering genoodzaakt om ernstige maatregelen te treffen. En gelukkig zie ik dat er begrip is daarvoor. Had u zich dit kunnen voorstellen, vandaag een jaar geleden,
toen u ook op een andere manier kerst hebt gevierd, in een andere omstandigheid hebt gevierd, kon u zich bevroeden een jaar geleden dat we onder deze omstandigheden kerst zouden gaan moeten doormaken? Nee, Farid, helemaal niet. Ik wil zelfs een leuk voorbeeld aangeven. Toen China met de COVID geconfronteerd raakte en we zagen nog die verontrustende beelden, mensen die vielen op straat, spookstad, iedereen thuis. We konden dat niet verbeelden, van in een land met meer dan 1 miljard bevolking, dat dit gebeurt. En de roep kregen we vanuit de Chinese gemeenschap van help ons, want we hebben zelf geen mondkapjes hier. Toen begreep je, er is iets ernstig aan de hand. Dus de hele economische bedrijvigheid is ook komen stil te staan. Mensen mochten niet gaan werken, mensen mochten niet naar die fabrieken gaan. Dus alles ligt stil. Dus in een groot land is er tekort ontstaan aan mondkapjes waar er juist gemaakt werd. Althans, een van de landen. Wij hebben toen, niet wetende dat het ooit in Suriname zou komen, toen hulp gegeven aan China. Als partij, ja. Als VHP hebben we heel wat dozen gestuurd wat we konden kopen. Hmm. En nauwelijks 2 maanden daarna hadden wij COVID. Ja. Begrijp je? Dus toen we dat gaven was het echt, hey, het is daar, het komt niet verder dan China. Maar nogmaals, het virus heeft ons inmiddels veel geleerd. Nee. En ik hoop namelijk dat volgend kerst inderdaad onder normale omstandigheden kunnen vieren. Ja, toen u de regering had overgenomen, een aantal maanden geleden, wist u van tevoren wel dat de economie kapot was, want dat hebt u steeds kenbaar gemaakt tijdens de propaganda. Maar had u kunnen bevroeden dat het ook nog extra zwaarder zou worden, omdat COVID is gebleven, waarvan velen misschien in het prille begin hadden gedacht dat gaat niet zo lang duren, maar het blijkt nu dat het langer gaat duren, dat dat nu ook een druk heeft uitgeoefend op die hele chaotische economie die u bent komen aantreffen? Ja, de financiële crisis, daar zijn we als samenleving al voldoende op de hoogte. Ook voor de verkiezingen wisten we al hoe ernstig het zou zijn. Maar dat het zo ernstig zou zijn, zo complex en zo gecompliceerd, wat we daar aangetroffen hebben, ja, nee, dat is helemaal buiten onze verwachting geweest. Maar goed, daar kunnen we straks komen, want het is nu onder controle. De financiële crisis was een van de prioriteiten. De COVID-crisis was de tweede prioriteit van ons. Want we hebben COVID, het land overgenomen in een COVID-periode van enorme stijging. Want net voor ons aantreden waren er heel wat maatregelen getroffen voor in het kader van die normalisatie van de economie, van de samenleving, van heel wat activiteiten. En daar zie je namelijk dat het enorm gaat toenemen. Je zat ook op een gegeven moment in een transitiefase met het bestaand COVID-team en een nieuw COVID-team, waar het niet altijd zo smoothly ging, waar af en toe soms spanningen waren. En in die periode moesten we nog maatregelen gaan treffen om het onder controle te gaan krijgen. Het is zwaar geweest voor de samenleving. Die stijgingen gingen 100, 200, 400, 800, 1000, meer dan 1000. Toen hebben we inderdaad harde maatregelen getroffen, Farid. Lockdown, total lockdown, total weekend lockdown. Dus het was hard, heel hard. Samenleving slachtoffer geworden, bedrijven zijn gesloten, werknemers konden geen geld krijgen. En uiteindelijk hebben we met onze maatregelen kunnen onder controle kunnen krijgen en systematisch teruggebracht naar nauwelijks een week geleden. Naar 6 besmettingen per dag. En plotseling zie je, woeps, enorm toenemen. Niet met 1, 2, maar exponentieel toenemen. Dat we gaan richting boven 200 en wij willen niet wachten op die 1000. Toen waren de ziekenhuizen vol. Toen waren alle isolatielocaties vol. Toen waren alle quarantaine vol. Toen waren alle mortuariën vol. Farid, we hebben onze les gehad. We hebben als volk ook onze lessen gehad. Laten we tijdig maatregelen treffen. Dat we niet meer hoeven te gaan naar die totale lockdown. Niet tijdens kerst, niet tijdens oud. Dus daarom zijn we begonnen. Maar het ligt aan het volk.
Voldoende beroep op het volk. Het heeft ons zwaar getroffen naast de financiële economische crisis, de COVID-crisis. En ik heb de overtuiging als we ons houden aan alle regels en alle beperkingen en alle richtlijnen, dat we het weer onder controle kunnen krijgen. President Santokki, we hebben gezien met COVID-19 dat grote mogendheden met veel meer mogelijkheden, veel meer financiële reserves, veel meer instituten, georganiseerde instituten, als we kijken naar grote landen als Brazilië, we kijken naar grote landen als Amerika, we kijken naar West-Europa, die toch een goed draaiende economie heeft, dat zelfs die landen die goed georganiseerd zijn, beter georganiseerd zijn, meer faciliteiten hebben dan ons, gebukt gaan met COVID-19. Dat vandaag aan de dag zij zodanige maatregelen hebben moeten treffen dat zij zich als grote landen dat zich niet zelf hebben kunnen voorstellen. Wat betekent dit voor een klein land als Suriname, waarbij we weten dat u een bankroetenkas hebt overgenomen, ontwrichte instituten in handen hebt gehad? Hoe moeilijk is het om dit te controleren en hoe moeilijk is het om die bevolking te informeren wat er gebeurt? U heeft helemaal gelijk. Wat hebben we overgenomen inderdaad? Een lege staatskas, kasreserve, opgemaakt, internationale reserve, tot nul. En uiteraard was er een COVID-fonds in het leven geroepen. En er was zoveel geld uitgegeven. En nu pas zien we waarvoor die gelden uitgegeven zijn. Voor dingen die niks te maken hadden met COVID. We hebben klad ingeschakeld om te gaan onderzoeken waarvoor die gelden allemaal gebruikt zijn. Zodat we die doelmatigheid en de rechtmatigheid van het gebruik in kaart kunnen brengen. Het was waar. We zijn doorgegaan met de registratie bij het ministerie van Arbeid over alle bedrijven en alle personen die slachtoffer zijn geworden van COVID en de maatregelen van COVID. Zodat we een tegemoetkoming kunnen geven aan hun. En voor ons was het onmiddellijk de internationale richtlijnen opvolgen. Dus niet gaan afwegen of het nou goed is voor de economie. Waar ligt die balans en wat gaan we doen met werkgelegenheid? Nee, we hebben vooropgesteld en hoog op onze agenda geplaatst volle gezondheid Farid. En we hebben alle maatregelen die in feite ook gedirigeerd werden door de WHO, door de PAHO, hebben we allemaal geïmplementeerd. Heel vroeg met onze mondkapjes. Men ging ons uitlachen, belachelijk maken, bekritiseren van al die maatregelen. Uiteindelijk hebben juist die maatregelen zorg gedragen, want die besmetting gaat van mens tot mens. En daar moest die bescherming komen. We hebben gezien dat andere landen dat te laat gedaan hebben, waardoor er enorme verspreiding is van het COVID-virus. En het tweede aspect moet ik ook benadrukken. We hebben ook steun gehad. We hebben steun gehad van zoveel landen in de regio. We hebben steun gehad van PAHO. We hebben steun gehad van Nederland. Recentelijk weer 2 miljoen euro steun gekregen. Die zaken hebben ons ook geholpen. En uiteraard zorgen er ook voor namelijk dat het COVID-fonds, dat goedgekeurd is door middel van de wet op de uitzonderingstoestand, ook voorzien wordt, regelmatig voorzien wordt van financiële middelen om COVID goed te kunnen beheersen. Zonder dat daarmee wij de economie in gevaar brengen. In die zin dat er sprake moet zijn van het te veel geven van gelden. Die inflatoren werking kan hebben. En daarvoor is de minister van Financiën verantwoordelijk. Ja. President Santokki, de wereld heeft nu een vaccin. Er zijn 2 merken reeds goedgekeurd. Die zijn al in de landen die betere voorzieningen hebben al in distributie. Uw regering heeft reeds ruim een maand geleden reeds een downpayment gedaan van pakweg 700.000 Amerikaanse dollars. In afwachtende dat mocht er ooit een vaccin komen, dat wij tenminste ook aan bod komen. Die 700.000 is echter genoeg voor 20% van die samenleving. Het ziet er naar uit dat in 2021 COVID in elk geval nog niet weggaat. Dat zijn de voorspellingen, jammer genoeg wel. Hoe gaat u om met die 80% die naderhand toch voorzien gaan moeten worden? Ja, Farid, is een heel verhaal hierachter. Wij krijgen inderdaad correspondenties van internationale instituten dat niet alleen Suriname, ook de overige CARICOM-landen
een voorschot moesten betalen om in aanmerking te kunnen komen voor de vaccins. Ja, je wil je samenleving beschermen. Je wil ook niet straks namelijk dat er wel vaccin op de markt is en dat het onbetaalbaar is voor ons. En wij wilden niet in die verwijtbare situatie komen. Dus we hebben inderdaad beslist van laten wij een voorschot betalen om gegarandeerd te zijn dat we die medicijnen voor ons volk kunnen krijgen. En ik geef je de garantie, iedereen krijgt het. Naast die bestelling, naast het voorschot, zijn we ook in contact getreden met de regering van Nederland en de regering van Amerika. En waarbij nu al inzichten zijn gepresenteerd aan ons dat we mogelijk ook vaccinsteun kunnen krijgen vanuit Nederland. We hebben dat verzoek ook gedropt bij de regering van de Verenigde Staten van Amerika. Wij gaan alles doen, Farid, dat wij onze samenleving gaan beschermen. Er moet een goede voorlichting komen. Ik heb de minister van Volksgezondheid ook gevraagd. Begin die voorzieningen te treffen, want als die vaccins gaan komen, moeten we weten onder welke omstandigheden ze hier bewaard moeten worden. In koelfaciliteiten, hebben ook voldoende koelwagens, want die dingen moeten gaan naar alle districten. Zijn die randvoorwaarden in place? Zijn de mensen al getraind? En als je weet namelijk dat er meerdere keren gevaccineerd zal worden, dan moet er een heel goed programma zijn naar elk individu. Dus de voorbereiding moet getroffen worden, de voorlichting moet komen, maar meer nog, Farid, vooroordelen moeten bestreden worden, conspiratietheorieën moeten bestreden maar worden. Maar als op uw beroep gedaan gaat worden van president, u moet gevaccineerd worden, u moet ingeënt worden, gaat u gaan? Farid, als vaccin approved is, goedgekeurd is, door WHO, door wetenschappelijke instituten, dan ga ik als eerste burger van het land daar staan om gevaccineerd te worden. Om daarmee ook het voorbeeld te geven van mensen laten onszelf beschermen. Er is een vaccin, maar ik kan u wel zeggen, want ik, net zoals u in de samenleving zit, zit ik ook en ik hoor die verhalen. En ik hoor al die dingen van mino go en no asa no bune. Laten we vertrouwen hebben in onze wetenschappers, laten we vertrouwen hebben in onze wetenschappelijke instituten. En als het approved is, net zoals een keertje een vaccin tegen een andere griep ontwikkeld moest worden, net zoals een keertje een medicijn ontwikkeld moest worden tegen infecties, zo moet het zien. Ja. Laten we vertrouwen hebben in onze wetenschappelijke instituten. President Santokki, na pakweg 9 maanden dat het coronavirus er al is en de wereld is er bekend mee, we hebben daarmee leren leven gaandeweg. We hebben hobbels meegemaakt. Iedereen heeft gescrambled. Particulieren hebben gescrambled. Burgers hebben gescrambled. De regering heeft zelf gescrambled. Uiteindelijk weten we nou wel een klein beetje ermee om te gaan. We weten ongeveer wat we moeten doen en wanneer we op de rem moeten trappen. 2021 ziet het er naar uit dat COVID-19 nog gaat blijven en voornamelijk ook nog in ons eigen land. En in de grote wereld heeft men de voorspelling dat het nog lang niet weggaat. Hebt u zich ook voorbereid hoe u 2021 tegemoet gaat met die economie en nog met COVID? Ja. Want die gaat er nog zijn. Ja, 2021 zal inderdaad COVID niet verdwenen zijn. Maar 2021 biedt wel betere perspectieven. De vaccins worden nu al gebruikt, die worden al ingeënt bij vele mensen in het buitenland. We moeten geloof hebben namelijk dat het goed onderzocht is en dat het effectief zal zijn tegen het coronavirus. Dat wij ook een programma gaan uitvoeren van het vaccineren van alle Surinamers. Tegelijkertijd moeten we ook rekening houden dat de business genormaliseerd zal moeten worden, as quick as possible. Daar moeten we niet wachten totdat iedereen geënt zal zijn. Nee. We moeten nu al klaarmaken. Ik heb laatst een bespreking gehad met SLM. Waar is jullie plan na april, mei? Want de wereld gaat vliegen. De wereld gaat reizen. Hotels gaan open. Men gaat niet kijken naar ticketprijzen. Men gaat willen vliegen. Men gaat eruit willen komen na bijna een jaar thuis te zijn gebleven. En we hebben misschien geen vakantiecultuur, Farid. Maar sommige landen gaat men 4 keren per jaar op vakantie. Well, ben je ready als maatschappij in Suriname? Zijn je hotelfaciliteiten ready? Zijn alle toeristische faciliteiten ready? We moeten nu die dingen allemaal voorbereiden om het weer op gang te laten komen.
Ook de vliegmaatschappijen moeten daarop voorbereid zijn. Enige zorg wat ik heb van u, en ik ga het hier eerlijk zeggen, is de zorgwekkende berichtgeving die we gehad hebben vanuit Europa, met name vanuit Engeland. Dat men nu al informaties heeft dat het virus zich aan het muteren is. Waardoor een nieuw virus ontstaat. Waardoor dat vaccin misschien geen effect zal hebben. Dat is mijn zorg. En daarom moeten we alles doen, heel preventief zijn, elkaar beschermen. Laat maar terwijl we bezig zullen zijn om een virus dat al ontleed is, al bekend is, al duidelijk is hoe aan te pakken, dat bestreden wordt, gewoon straks met een ander zitten. Waarvan niet weten wat die impact daarvan gaat zijn. Dus nogmaals, volk van Suriname, laten we alle maatregelen treffen, alle voorzorgsmaatregelen treffen, alle beschermingsmaatregelen treffen, dat die besmetting niet verder gaat. Ja. President Santokki, we hebben gezien dat gedurende de periode van COVID hebben we gezien dat we in een piek waren op een gegeven moment waren we helemaal gedaald. We zitten of vandaag aan de dag weer in een piek. Maar we hebben ook gezien dat grote delen van die samenleving er toen ook hiervoor gezorgd dat we die daling hebben kunnen meemaken. Mensen hebben zich gehouden aan de protocollen, aan de rules en regulations. Maar ondanks dat merken we toch dat een vrij klein deel, procentueel als je het vergelijkt met het overgroot deel, is het een procentueel klein deel dat zich niet wil houden aan de protocollen. Mensen vragen zich dan in gemoede af. Mensen worden wel opgehaald, ze worden wel een dagje ergens gebracht, politieopleidingscentrum. Maar waarom activeert men die boeteclausule niet? Farid, ik denk dat we toch even dit moeten verduidelijken. Het ging goed met de COVID-crisisbeheersing. Ik zei net al, we waren aardig al bij 0 besmettingen per dag. We waren al op 6. Maar wat kreeg je in die periode? Want men zag dat het heel goed ging. Dat alles op een gegeven moment losgegooid werd. Feestjes links en rechts. Die stresscommissaris die vergunning gaven. Entertainment. Alles was al genormaliseerd terwijl de COVID-maatregelen nog van kracht waren. Daar is namelijk het zwakke plek geweest van onze samenleving. Waarvan ik kan begrijpen dat na zoveel weken en maanden met een strak regime te hebben geleefd, dat er een klein beetje ontspanning komt en dat je inderdaad dat op een andere wijze wil doen met terugwerkende kracht. Maar Farid, wij gaan niet toestaan. En het is lastig voor ons als regering. We zitten soms in een dilemma. Dat die mensen die vrijheid willen opzoeken. Mensen zitten met die spanning thuis. En je wil de straat opgaan. En plotseling zie je het is al een kwartier over tijd. Een half uur over tijd. En dan moet je die mensen allemaal gaan beboeten. Wij hebben in het begin gekozen van laten we tot die mensen praten. Voorlichting geven. Bewust worden. Gaat u naar op tijd en breng ze naar een opleidingscentrum. Als ze zijn een soort straf. Ja, het is een straf. Ja, als je niet naar huis mag gaan en daar in je auto moet blijven, op een locatie moet blijven. Voor ons is het altijd niet prettig als overheid om mensen te sanctioneren omdat ze meer vrijheid willen. Maar we moeten de samenleving beschermen. We moeten volksgezondheid beschermen. En we doen een beroep dat de bevolking niet ons in die situatie brengt dat we sancties moeten gaan treffen. Want de wet is duidelijk. De wet op de uitzonderingstoestand is duidelijk wat voor sancties we kunnen geven. En men moet niet ervan uitgaan dat die sanctie alleen geldt voor avondklok. Sancties geldt voor zoveel andere maatregelen. Als je daar bent terwijl je daar niet moest zijn. Als je zaak open is terwijl je zaak dicht moest zijn. Als je bedrijf open is terwijl je bedrijf dicht moest zijn. Als je geen social distance houdt. Als je geen mondkapjes en als je niet houdt aan die protocollen. Het zijn allemaal strafbare feiten. Dus nogmaals, de boete is een optie. We hopen niet dat we staat dat hoeven te doen. Omdat we rekenen op de medewerking van de bevolking. Maar als het moet, Farid, dan gaan we het doen. Okay. U luistert en u kijkt nog steeds naar Rashid Pierkan, Skal Ajorkal. Wij praten tot de nummer 1 man van het land, president Chandrika Prasad Santokki, vandaag in Kal Ajorkal. President Santokki, over die financiële chaos, daar hebt u al genoeg over gepraat de afgelopen maanden. De mensen weten min of meer wat u hebt overgenomen. Maar iemand vroeg mij toch even, ik moet u vragen, hoe komt het dat u dan toch die salarissen betaalt?
Want uw bronnen van inkomsten zijn niet substantieel als zodanig toegenomen, want de bronnen van inkomsten zijn weer nog meer bekend. Maar u betaalt wel die lonen. Ja, heel belangrijk, Farid. We hebben inderdaad een lege kas aangetroffen. En we hadden salarisbetalingsproblemen. De vorige regering, die outgoing was, had dat probleem ook. In juni hebben ze een beroep gedaan op ons als incoming regering. Om hun te ondersteunen, om te interveneren naar de handelsbanken. Zodat zij salarissen konden betalen. Zo ernstig was het. We hebben vanaf juli overgenomen. Het was al die jaren tijdens de vorige regering lenen en lenen en lenen en salaris betalen. We hebben nog in juli een klein beetje geleend. En in augustus nog een klein beetje geleend. Maar Farid, vanaf september betalen we salarissen. Betalen we pensioenen. Betalen we kinderbijslag. Betalen we financiële bijstand. Ja, hoe doet u dat? En dat hebben we gedaan. 1. Ernstige bezuiniging. Geen corruptie meer. Geen verspilling meer. Maar ook zorg dragen voordat je uitgeeft. Dat je het goed nagaat. Of het prioriteit heeft. De juiste prioriteiten stellen. Zorg dragen namelijk dat alle onnodige commissies er waren die betaald werden. Ontbonden zijn. Al die betalingen in US dollars met contracten allemaal gestopt. Allerlei toelages die er waren. Waar mensen bijna meer dan salaris van een minister kregen. Gestopt. Allemaal. We hebben zwaar bezuinigd. Alle ministeries hebben de opdracht gehad tussen 15% en 20% te gaan bezuinigen. En alleen door prudent beleid, Farid, kunnen we salaris betalen. En ik kan u de garantie geven. Tot en met mei, juni, juli van 2025 gaan we salaris betalen. Okay, want er zijn momenten voorgekomen, al dan niet onder uw leiding, waar mensen zich iedere tweede, derde week van de maand zenuwachtig maken. Gaat er nog wel gestort worden of gaat er nu niet gestort worden? Eerlijkheidshalve moet wel gezegd worden dat die angst er niet meer is. En die vraagstelling komt ook bijna niet meer, omdat mensen nou weten, er wordt gestort. Ja, niet alleen salaris gestort, maar we zijn ook we hebben zelfs een verhoging gegeven op kinderbijslag. Een verhoging op AFV. Een verhoging op financiële bijstand. En we hebben een tegemoetkoming gegeven in de maand november voor alle werknemers. Let wel, Farid. Ja, kunt u dat even goed benadrukken? Want nee, waarom we lachen, omdat we in het voorgesprek hier, ik dacht dat het alleen voor ambtenaren was. Nee. En de president zei me net in het voorgesprek, nee, iedereen heeft gehad. Maar, laat me u eerlijk vertellen, iemand die hier voor mij werkt, Sagar. Sagar? Ja. Sagar heeft ook van mij gehad, omdat ik ervan uitging, die overheid geeft Sagar niet. Maar wat bleek, Sagar heeft dubbel gehad. Maar Sagar heeft mij nooit gezegd dat hij ook van overheid heeft gehad. Dus Sagar, ga je voor me terugstorten. Oké, dus die omissie is weg. Iedereen heeft gehad. Ja. Dus dat is bestemd. Ik had ook al gezegd, het is bestemd voor alle werknemers. Het grote probleem was, Farid, dat een groot deel van de werknemers wel geregistreerd zijn. Maar die marktverkopers bijvoorbeeld, die ijs, die worstverkopers, die straatverkopers, die waren niet geregistreerd. En de minister van Financiën heeft juist aan deze groep gevraagd, gaan jullie registreren online? En juist deze groep heeft enorm veel moeite om online te gaan registreren. Ze moeten bijstand hebben van hun omgeving. Maar er is enorm veel geregistreerd. Maar bij screening bleek daar ook bijna dat een kwart een poging gewaagd had om nog een keertje te krijgen. Want hun namen zijn we teruggekomen op een lijst die al eerder gehad had. Maar ook december gaan we tegemoetkoming geven van 300. En we zijn een stapje verder gaan, Farid. Die frontline werkers, de gezondheidswerkers, die hard gewerkt hebben, die offers gebracht hebben. En hun eigen leven in gevaar gebracht, of althans op het spel gezet hebben. Door COVID te bestrijden, door patiënten te behandelen. Met alle risico's. Ook zij krijgen 750 SRD extra in december, januari. Dit geeft aan, Farid, dat ik mijn financiële huishouden al in het gareel heb, onder controle heb, zodanig dat ik een kleine positieve saldo heb.
Uiteraard zet ik mijn schuldpositie hier in een andere window. Mijn internationale schuldpositie zet ik in een andere window. Hier gaat het om financiële uitgaven van inkomsten en uitgaven dat ik in balans heb. Met zelfs een positieve saldo nog. En dat hebben we gedaan door prudent beleid in 4 maanden tijd van ons aantreden. Maar ik heb nu wel gemerkt dat de angst van of mensen nog betaald gaan worden of niet betaald gaan worden. Of AOV nog gestort gaat worden of niet gestort geworden. Dat die angst inmiddels is weggevallen. Ja, en twee, mensen, bedrijven beginnen hun subsidie nu op te krijgen. Die al die jaren niet kregen. Twee, bedrijven die goederen en diensten geleverd hadden, die hun geld niet kregen, beginnen hun geld nu te krijgen. Met uitzondering, ja, dat ga ik wel zeggen. Met uitzondering van een paar zware schuldeisers. En wat zegt meneer Biro Lazar dat we ingehuurd hebben om onze internationale schuld te gaan herschikken? Die zegt en eist ook van ons als regering, u moet ook op nationaal niveau je schuldpositie gaan herschikken. Anders is het niet eerlijk naar die bondholders dat hij dat wel daar doet. En hier nationaal niveau doen we dat niet. Dus de minister van Financiën is al begonnen om met de grote bedrijven die een zware schuld hebben uitstaan bij de overheid, dat we met hun gaan praten en tot goede regelingen gaan komen. Met president Santokki praten wij vandaag in Rashid Pirkans Kalajorkal. President Santokki, ondanks het feit dat u uw huishouding langzaam maar zeker in orde hebt gebracht, althans uw financiële huishouding, dat gedeelte althans in orde hebt gebracht, mensen zich niet meer angst over te maken dat ze hun geld krijgen, want die angst is weggevallen, zeggen mensen toch oké, maar je zitting, maar ook je zit aan koers. Ja, kijk Farid, kijk, je kan gewoon emotioneel reageren, ja we zitten, nee. We hebben naar die oorzaak gekeken van de koersontwikkeling. Eén was namelijk dat de koers in de maatschappij niet overeenkomstig was met de bankkoers. De bank hanteerde een koers, een centrale bank hanteerde een koers van 7 zoveel. En de maatschappijkoers was boven de 15. Iedereen weet dat. Alle zaken werden gedaan door een koers ver boven de 15. Dus het eerste wat we gedaan hebben is namelijk unificatie. Breng één koers in het land. Geen douanekoers daarbij importen en geen koers daarbij centrale bank en geen parallelkoersen. Eén koers en dat is geïnificeerd door de centrale bank naar 14 punt zoveel SAD voor een US dollar. En er is nog inderdaad sprake van een verschil. Wij hebben gekeken naar die oorzaken. Want als je die oorzaken niet weet, kan je niet aanpakken. En dan kan je elke dag schrijven, Mio Saka koers, Anuroko. Oorzaak nummer 1, er is speculatie. Speculatie moet je aanpakken. En die opdracht heeft de governor van mij gehad. Speculatie aanpakken. Schorsen van die cambio's. Vergunningen intrekken als ze in strijd met die geunificeerde koers handelen. Vandaag lees ik in de krant, er is weer een vergunning ingetrokken. Dat is goed. Schorsing. Zo moet het doorgaan. De mensen moeten leren om zich te houden aan de geunificeerde koers. Je mag winst maken, maar die winstmarges zijn genoemd. Het tweede wat we gezien hebben, is dat exporteuren, maar hun opbrengsten niet terugbrengen. Nu is goedgekeurd door de regering repatriatie. Verplicht. En die beschikking worden geslagen. Als het goed is, moet het vanaf 1 januari beginnen te werken. Of misschien eind van deze maand nog. Zijn rechts nog een paar dagen. Waar iedereen zijn geld terug moet brengen. En een deel daarvan, dat is 30%. Die moet je omzetten tegen de geunificeerde koers. En die dollars gaan op de internationale reserve komen van de centrale bank. Oké, dus de 70% die behouden ze. En die 30% die moeten ze omzetten. Ja. Okay. We zien ook namelijk dat heel wat, dat is de tweede oorzaak. Een derde oorzaak is dat heel wat mensen goederen importeren. Maar we zien geen overmaking in Suriname. Alles wordt daarbuiten overgemaakt. Van A naar B en C naar... Nee, wij willen ook zien, want die goederen komen hier. Die goederen worden verkocht. En men verdient SRD. En die SRD's worden omgezet in US dollar nu. Waardoor een druk ontstaat. Dus wij eisen, je moet het hier overmaken. Oké, dus met andere woorden, mensen die nu goederen gaan brengen, moeten ze een lokale overmaking presenteren. Een lokale overmaking laten zien. Dus men kan niet meer zeggen, mijn tante heeft het voor me gedaan. Precies, en dan gaat u problemen krijgen, want de douane gaat niet meewerken, de vieze commissie gaat niet meewerken.
Ik hoop dat die besluiten klaar liggen, zodat we 1 januari daarmee ook kunnen beginnen. Dat is oorzaak nummer 3. Er zijn nog 3 andere oorzaken die nog nader onderzocht worden. En die liggen in de sfeer van exporten van hout. Die liggen in de exporten van andere producten. Er zijn ook andere oorzaken die geïdentificeerd zijn, die zeer belangrijk zijn. En dat is namelijk, er is een schaarste aan US dollar. Er is enorm veel euro. Ja. Er is enorm veel euro, maar een schaarste aan US dollar. We hebben de governor ook gevraagd. Hij moet starten met zijn export van valuta. Nederland is een optie. Amerika is een optie. En er zijn ook andere opties die nu heel serieus bekeken worden. En ik hoop namelijk dat de Want het probleem is al een hele poos. Die euro is ter beschikking, maar ze kunnen hem niet omzetten in die dollar, omdat we een dollar-economie hebben. Ja, en ze kunnen hem niet exporteren. Ze kunnen hem niet exporteren. Nee. Maar was dat niet al eerder besproken met de Nederlandse regering? Ja, destijds om te zeggen, hey jongens, we kunnen dat weer doen via de Nederlandse kanalen. Want dat was de makkelijkste weg om het te doen. Dat is besproken. En de governor van Suriname zou dit verder uitwerken met de president van de Nederlandse bank. Hij is nog in communicatie. Er zijn nog wat zekerheden die hij wil hebben. Tweede is namelijk de optie van de federale, de feds van Amerika. Dat we ook vandaar dollars kunnen krijgen. Ook dat is al ingezet op beleidsniveau, regeringsniveau. Ja. Ook dat moet opgepakt worden door de governor en de leiding van de federale. En we zijn ook met andere opties bezig die de goede kant op gaan, Farid. En ik kan niet zeggen, binnen enkele weken zal een oplossing komen in die spanning tussen schaarste aan US dollar en overschot aan euro's. Ja. Dames en heren, u luistert en u kijkt nog steeds naar Rashid Pierkans Kul Ajorkul op deze tweede kerstdag van 26 december. Ik wens u alsnog een vrolijk kerst toe. Leuke feestdagen. U zit momenteel hoogwaarschijnlijk met uw gezin. Terwijl u luistert en u kijkt naar deze uitzending van Kul Ajorkul. President Santokki, we hebben daar net gehad over de importen van goederen. De maatregelen die gevoerd gaan worden zodat de overheid een beter zicht heeft van wat er allemaal gebeurt. Maar wanneer mensen in de winkels gaan van ons land, dan zijn er nog schrikbarende opmerkingen die je iedere dag hoort. Dat er schommelingen van prijzen zijn en mensen begrijpen dat alsnog niet zo goed. Aan de ene kant is bekend dat de overheid 30 basisproducten in de vorm van een soort invoerrechtenvrijstelling etc. geeft. Maar ondanks dat zijn de andere producten toch op de vrije markt met een maximum winstpercentage gesteld. Wat zou beter moeten gebeuren dat die burgerij het beter begrijpt en dat die controle misschien aanpassing nodig heeft of een betere controle nodig heeft? Ja, Farid, er is altijd een probleem geweest met de controle op prijzen. Waarom? Omdat er verschillende koersen gehanteerd werden in het begin. De producten kwamen of invoerrechtenvrij, of ze kwamen binnen tegen de koers van 7 zoveel. En ze werden allemaal verkocht tegen de koers van 15 zoveel. Toen was het inderdaad moeilijk. Nu hebben we een geunificeerde koers. Dus geen douanekoers meer. Het is maar 1 koers in Suriname. 2. We hebben dat pakket van basisgoederen, wat in ieder geval invoerrechtenvrij binnenkomt. Dus daar kan je controle op loslaten. En de regels zijn bekend. De importeurs die importeren, die verkopen het aan de winkelier. En daar heeft de minister, het ministerie van Economische Zaken, regeling getroffen voor het maken van winst. Want dat is ook een van de doelen van het doen van zaken. Je moet winst maken. En deze zijn de marges die je moet hanteren op de prijs. En daar begint het al. Waarbij uit controle gebleken is namelijk dat de winkeliers en nee, ze hebben tegen een hoger bedrag gekocht. De leverancier, nee, we hebben tegen een ander bedrag verkocht. En hierdoor werd de controle bemoeilijkt. Ik heb de minister toen gevraagd, ga zelf naar die winkels en check even met je ambtenaren en leg die mensen even uit. En dat is ook gebeurd. En het bleek namelijk dat de producten, de basisproducten, ver boven de marges verkocht worden. En de minister heeft gewaarschuwd. We zien nog steeds
dat het gebeurt. En ik heb de minister deze week, begin deze week, gevraagd. Minister, de fase van waarschuwing en voorlichting is voorbij. U moet nu overgaan tot andere maatregelen. En dat is conform de wettelijke regelingen, de personen verbaliseren, de boetes opleggen, de vergunningen intrekken, de winkels sluiten. En die opdracht heeft de minister gehad. Ik hoop dat dat gaat werken. Ik hoop namelijk ook dat de winkeliers meewerken. Maar allerbelangrijkste rol is weggelegd, Farid, aan onze kijkers. Aan de bevolking, aan de samenleving, dat jullie meewerken. Kijken waar die prijzen verschillen, hoe die prijzen verschillen. Belt u naar economische zaken, een speciaal nummer daarvoor. Belt u naar, geeft hem door, winkel A, wordt er in ieder geval verkocht met enorm hoge bedragen. En wij zullen als staat moeten ingrijpen. Rashid Pierkans Kul met de president van de Republiek Suriname praten wij vandaag in deze aflevering. President, we zien die drukking bij u, de regering, maar die samenleving merkt die verdrukking ook. En die samenleving zegt ja, die hebben vaak geen geduld, die willen graag snelle verandering. Die willen snel alles voor zich zien, omdat niet iedereen een analytisch vermogen heeft om te zeggen van ik kan in die tunnel kijken. Maar u kijkt iedere dag in die tunnel. En u ziet dat u projecten gaat uitvoeren, er komen diepte-investeringen. Wat kunnen die mensen verwachten, zodat die mensen weten, kijk, er gaat iets gebeuren. Ja. Maar het gaat niet morgen gebeuren. Ja. Want niets gebeurt overnight, maar er zijn wel plannen. Wat voor diepte-investeringen hebt u in gedachten? Want u hebt projecten goedgekeurd, u hebt dossiers goedgekeurd. Ja. Maar Farid, laten we al deze zaken, wat u daar vraagt, op die tijdlijn gaan plaatsen. Ja. Toen ik aantrad, heb ik gezegd, we gaan een wederopbouwplan uitvoeren. En ik heb een jaarplan al gepresenteerd. In 2021 kom ik met mijn ontwikkelingsplan. Dat is vereist bij grondwet. 2021-2026. Waarin mijn ontwikkelingsplan voor de overige jaren getransformeerd gaat worden in een ontwikkelingsplan dat goedgekeurd zal worden door het parlement. Maar in mijn wederopbouwplan heb ik aangegeven namelijk 9 maanden urgentiefase. En na die 9 maanden de stabilisatiefase, 24 maanden, en daarna naar de groeifase. Wij zijn nu op de 5e maand van die 9 maanden. En je ziet al wat we gedaan hebben. Financiële huishoudens onder controle. COVID zijn we bezig. Onze internationale schuldpositie al ver gevorderd met de herschikking. We hoeven geen leningen, we hoeven geen rente terug te betalen, volk van Suriname. Tot en met 31 maart hoeven we niet terug te betalen. Dat is een overeenstemming die bureau Lazard bereikt heeft met meer dan 100 van die schuldeisers. Met IMF zijn we al zover dat we in januari de overeenkomst kunnen tekenen voor een standby agreement voor het krijgen van een financiële injectie van 750 miljoen voor de centrale bank, voor betalingsbalanssteun, internationale reserve en ook interventie naar de stabilisering van onze koers. We hebben de rechtsstaat versterkt. De rechterlijke macht is uitgebreid. Het Openbare Ministerie is uitgebreid. Maar ook de corruptie wordt aangepakt. Misschien niet met diezelfde snelheid waar het volk graag zou willen hebben. Maar nogmaals, de regering moet zorg dragen dat die randvoorwaarden in place zijn. Welk deel denkt u dat verduidelijk moet worden naar die samenleving? Maar die samenleving zegt, kijk, ik ben onder verdrukking, ik wil wachten. U hebt gezegd, u hebt een lege kas gehad, geld is verdampt, geld is her en der. En mensen zeggen, ja, maar gaat dat geld toch halen bij die mensen die hebben gestolen? Ja, ja, ja. Ik weet niet of u gevolgd heeft, de rechter heeft recentelijk nog beslissing genomen dat mensen die van de staat gebouwen allemaal gekocht hadden, die moesten terugstorten. Die moeten ze teruggeven. Het begint. We hebben internationale bijstand al ingeroepen. Van zowel Nederland als Amerika. Om ons bij te staan met forensische deskundigen. Om corruptieonderzoek in Suriname te kunnen versterken. We hebben voor de Verenigde Staten van Amerika ook gevraagd. Om ons bij te staan om de georganiseerde misdaad. Met name de drugsdoorvoer. Van Suriname aan te pakken. En in januari gaat u zien dat er een hele hoge militair komt.
van de Verenigde Staten van Amerika om met ons al deze zaken goed te bespreken, de technische bijstand te bespreken. Want wij kunnen niet toestaan als regering dat op het grondgebied van Suriname ernstige vormen van drugsdoorvoer gaan plaatsvinden. Dus Farid, ik geef dit even aan wat we allemaal in die 5 maanden gedaan hebben in het traject naar die 9 maanden. Wij zeggen, die 9 maanden komen aan. Januari is de 6e maand. Dus januari wil ik tegemoet komen zijn naar het volk. En waarbij ik aan de Sociaal-Economische Raad gevraagd heb van, geef mij advies, want ik wil in januari starten met een loonronde. Wat zal het gewenste niveau van loon zijn? Zal ik dat gefaseerd moeten betalen? Wat voor impact zal dat hebben op die inflatie? Op de koersontwikkeling? Maar ik wil mijn volk helpen. Ik wil die werknemers helpen. Daarnaast kijk ik naar die 9 maanden die zo tegen eind maart, april, in feite tot een eind gaan komen. Dus zeg ik, ik ga nu mijn projecten voorbereiden. En de projecten zijn allemaal al voorbereid. En we hebben onze regeringsraadvergadering gehad afgelopen woensdag. En al deze projecten, Farid, 100 projecten, die zijn goedgekeurd. Dat wil zeggen, we gaan ze nu uitvoeren. In januari gaan we de projecten presenteren aan de architectenwereld, aannemerswereld. En ieder die denkt, ja, ik kan een bijdrage leveren bij de uitvoering. Waarbij we na die presentatie aan hun gaan vragen, komen jullie met voorstellen? En dan gaan we onderscheid maken in deze projecten. Dit is overheidsproject. Dan gaan we naar de openbare inschrijving. Dit is een private project. Particulieren gaan dat uitvoeren. Het is public-private, waar we op basis van goede samenwerking en voor de voorfinanciering de projecten gaan uitvoeren. Maar na mijn urgentiefase, Farid, maart, april, ga ik projecten uitvoeren waardoor er producties gaan komen. Infrastructuur gaat komen. Onderwijs gaat komen. Investering in de gezondheid. Dat er bruggen gaan komen, dat er veerboten gaan komen, dat er geïnvesteerd zal worden naar die airports voor die export van onze goederen. En zo hebben we een heleboel projecten naar alle sectoren toe. En je krijgt werkgelegenheid, je krijgt export, je krijgt deviezen die je terug kan verdienen, je krijgt stabiliteit. Met dit beleid, Farid, gaat een ieder vooruit. Dit gaat zorgen dragen dat de economie gaat stabiliseren. Dit gaat zorgen dragen dat die koers gaat stabiliseren. Ja. Dus mensen die zeggen, ja, maar hoe lang gaat het duren? Dit is de tijdlijn die we in ons urgentieplan hebben. En dit is de tijdlijn die ik ga volgen. Okay. Maar die mensen die nou aan de beneden kant van die ladder zitten, voor hun wordt die druk groter en groter, omdat zij die veerkracht niet hebben. Dus, wat gaat u doen voor die mensen? Dus waar ik kijk. Want die mensen, die hebben, ja, ik moet eerlijk zijn, die mensen hebben geen lang termijn om te wachten. Ze zijn helemaal beneden. Helemaal eens. En daarom hadden wij dat pakket van maatregelen goedgekeurd door het parlement. Meer dan 2 maanden geleden, 2,5 maand geleden. Maar hebben het nog niet geïmplementeerd. Omdat wij ook kijken naar het draagvermogen van de samenleving. Ondanks het advies dat we van de SER hebben, dat we kunnen uitvoeren. Wel letten regeren op die volgordelijkheid. Wel letten dat het gedragen kan worden door de samenleving. Hebben we nog niet uitgevoerd. Waarom niet? Omdat we hier ook bezig zijn te onderhandelen met het IMF. En het IMF eist ook van ons bij die hervorming van de economie dat we een sociaal programma moeten gaan uitvoeren. Wij zijn nu al buiten IMF bezig met een sociaal programma. Maar ik ben er nog niet helemaal uit voor wat betreft die structurele bestrijding van die armoede. We zitten nu op de fase van pakketten, AKB-verhoging, AOV-verhoging, financiële bijstand. Maar ik wil structureler. Ik wil kijken naar die subjectsubsidie. Voor mensen die als waterprijs omhoog gaat, dat ze steun krijgen. Ik krijg naar die subjectsubsidie van de stroomgebruikers. Dat als stroomprijs omhoog gaat volgend jaar, dat ik ze kan helpen. Maar ik kijk ook naar andere vormen van subsidie in de winkel, dat die personen met een systeem een ander tarief moeten gaan betalen. Ik kijk naar een systeem waar ik geen pakketten ga geven aan mensen, maar wel op hun rekening geld kan storten, zodat daarmee gaan uitkomen. Dus kortom, dat sociaal vangnet programma zal ruimer en breder zijn en dat wordt nu al bediscussieerd met het IMF-team. Kal Ajar Kal, met president Santokhi praten we er vandaag. Maar waarom moet u naar IMF? Want die mensen zeggen, ja, nog 1,5 jaar geleden, toen de vorige regering daar ook zijn intrede liet om naar het IMF te gaan, of zo'n 2 jaar geleden,
Daar was hij er geen voorstander van, maar u gaat wel naar het IMF. Waar zit het verschil nu in? Farid, kijk. IMF is geen vreemde organisatie. Wij zijn lid van het IMF. En wij betrekken IMF elk jaar bij het bestuderen van ons financieel-economische situatie, ons monetaire situatie, op basis van die assessment die men pleegt, zoals dat bekend staat, artikel 4, missie van IMF. Dus IMF is onze partner. Wat we nu doen, is een goed programma met IMF overeenkomen, waarbij onze deskundigen betrokken zijn bij het schrijven van het programma. En wij willen namelijk een programma hebben dat past in het wederopbouwplan van ons. Wij willen een programma hebben dat inderdaad moet bijdragen tot het herstructureren van onze economie. Het versterken ook weer van de positie van de centrale bank. Maar tegelijkertijd willen we namelijk dat we die subsidies geleidelijk aan gaan afbouwen. Even bij de subsidie, ik wil even inbreken op de subsidie. Hoeveel zuurstof gaat u krijgen als bij wijze van spreken die subsidie van de IBS wegkomt? Want we betalen een paar miljoen. Ja, dus we hebben gisteren een bespreking gehad met EBS. Daar is gebleken namelijk dat EBS enorm veel geld krijgt van staatsolie. Door verkoop ook van stroom. Aan de andere kant zien we namelijk dat EBS ook olie neemt. Dat is een hele deal, maar ze krijgen enorm veel. Ze krijgen miljoenen van staatsolie. Daarnaast krijgt EBS miljoenen subsidie van ons. Wat we gedaan hebben is namelijk gekeken naar de subsidie. Dat moet allemaal afgebouwd worden. Die inefficiëntie van EBS moet afgebouwd worden. Alles wat bijdraagt dat de organisatie meer, laat me zeggen, moet uitgeven. Omdat de organisatie niet goed is ingericht. Dat moet aangepast worden, want het volk mag niet betalen voor die inefficiëntie. En dan hebben we op grond daarvan een gefaseerde plan ontwikkeld van langzaam afbouw van die subsidie en langzaam verhogen van de EBS-tarieven. Ja. Wat in ieder geval niet veel pijn zal doen. Nou, die exercities zijn al gemaakt, die berekeningen zijn al doorgevoerd. We gaan nu de voorlichting geven aan de samenleving, hoeveel dat is. Maar ik denk dat we binnen, zoals op die tijdlijn aangegeven, dat we binnen enkele maanden de subsidie afgebouwd zullen hebben. Terugkomen aan het IMF, het Internationaal Monetair Fonds. Als het plan welke samen geconcipeerd wordt en doorgepraat wordt, goedgekeurd mag worden, dan gaat het IMF ook financiële steun geven binnen dat heel geheel aan de regering. Ja. Wat gaat u doen met dat geld? Want u gaat geld krijgen. Dat geld is niet bestemd voor de regering. Daarom wil ik dat u het vertelt. Voor wie is het wel? Dat geld is bestemd voor de ondersteuning van de centrale bank. Voor de ondersteuning van die betalingsbalanssteun, voor de internationale reserve. En het wordt niet in één keer gegeven. Het wordt gefaseerd gegeven in een 3 jaren tijd. Waarbij IMF ook zal volgen of we de gemaakte afspraken ook nakomen. En dat gaan we doen, want in feite zijn we nu al begonnen buiten het IMF-programma om die aanpassingen door te voeren. Gaat u het nakomen, want de vorige regering is er niet nakomen? Nee, kijk, Farid. Ja, want de mensen vergelijken omdat IMF al een keer hier was. Nee, je hebt het al 2 keer gevraagd. Ja. En het is geen prettig ding wat de vorige regering gedaan heeft. En weet je dat dit ons nog achtervolgt bij de onderhandeling met IMF? Ja, daarom vraag ik u 2, 3 keer. Want IMF heeft het al een paar keer aan ons gevraagd, maar gaan jullie niet hetzelfde doen als die vorige regering? Wat heeft die vorige regering gedaan? Heel mooi en beleefd gaan naar IMF. Dat we een overeenkomst met jou willen hebben. En willen met je samenwerken. En we willen ondersteuning hebben. En toen heeft IMF gezegd, oké, we gaan je dat geven. Dit is een plan, is een standby agreement van 2 jaar. En de regering zegt, oké, we gaan een paar van die maatregelen uitvoeren. Maar daarvoor moet je me een voorschot geven op die prior action. En IMF stort 83 miljoen Amerikaanse dollar voor de vorige regering. Toch? En wat doet de vorige regering met het concept van IMF? Want nu weet de hele wereld dat Suriname samenwerkt met IMF. En Suriname zou ongeveer 480 miljoen US dollar krijgen tegen 1,05% rente. Bij 1% rente, concessional.
Correct. Maar met het concept, een regering, een vorige regering, gaat naar New York, Wall Street. Mm. En zegt hun, we gaan met IMF, maar ik heb fresh money nodig. En leen daar 550 miljoen tegen 9,25% rente. Mm. En zegt tegen IMF, ik heb jouw deal niet meer nodig. Begrijp je waarom IMF is? Hey, dit is die vorige regering, mij gelapt. Mm-hmm. Pas op dat jullie dit ook met mij gaan doen. En correct. Dat is het verschil tussen de vorige regering en deze regering. Dat we eerlijke regering zijn, prudente regering zijn en integere regering zijn. Houden aan de afspraak. Yeah. En niemand voor de gek houden. Dus nogmaals, dat is die schuld die de vorige regering gedaan heeft met Oppenheimer 1. Waarvan ik vandaag Lazard moet inhuren. Om het volk te beschermen. Want het volk betaalt op deze lening per jaar 50 miljoen Amerikaanse dollar. Alleen aan rente. Ja. Begrijp je wat men gedaan heeft? Mm. Men moet dit verhaal blijven vertellen. Wat de regering, in feite heeft de regering het volk verarmd. En die armoede hebben overgenomen. Laat dat duidelijk zijn, Farid. Aan hoe moet je aan armoede komen? Mm-hmm. We hebben armoede geërfd door het beleid van die vorige regering. En dat zijn we nu bezig te beheersen met een pakket van maatregelen. Ja. President Santokhi, daar praten we mee. In Rashid Pirkan's Kal Ajarkal op deze tweede kerstdag. Ik wens u allemaal nog een leuke kerstdag toe. Als u momenteel misschien met uw familie zit in huis of ergens en luistert en kijkt naar deze uitzending. President Santokhi, we weten dat de overheid aan een heleboel instituten subsidies verleent om toch nog het systeem door te houden. Waar veel geld in gaat, is basiszorg. Veel geld, bijna die hele samenleving is zo goed als verzekerd, overgrote deel wordt betaald door die overheid in de vorm van basiszorg. Komt er een doorlichting in dat systeem van basiszorg om alle lucht en alle ruis eruit te halen, zodat de overheid precies weet van, betaal ik misschien te veel? Ja. U zei het al, we gaan niet te veel terugkijken. Maar het volk moet wel begrijpen. Toen deze wet tot stand kwam, hadden wij toen gewaarschuwd van de regering, deze wet gaat niet werken. Deze wet gaat zorg dragen dat de hele gezondheidszorg in elkaar gaat storten, omdat het een te duur systeem is, waarbij je grote groepen van personen gratis basiszorg geeft, en je laat een kleine groep van personen betalen aan Oroco. Farid, dat is uiteindelijk bewezen. Maar goed, wij zijn de nieuwe regering. De minister van Binnenlandse Zaken is al gestart met de doorlichting. We hebben de aantallen al van hoeveel mensen verzekerd zijn. We zien wat de bedragen zijn die we krijgen van de personen die verzekerd zijn. En we zien met welke portie wij moeten inkomen als regering om dit systeem te financieren. En dat is niet goed. Dat is ongezond. Het gezondheidssysteem en het verzekeringssysteem moet zichzelf voorzien te financieren. En dat is de richting die we opgaan, dat op basis van de evaluatie er aanpassing gaat komen van de wet op de basiszorg. Er gaat aanpassing komen van het beleid. Er gaat aanpassing komen ook naar de afspraken die gemaakt zijn met de verzekeringsmaatschappij. Ja. Kortom, er vindt regelmatig overleg en we gaan naar een systeem dat zichzelf kan betalen. Maar we gaan ook naar een systeem waar als personen verzekerd zijn, ook ze de garantie krijgen. Dat ze die zorg krijgen. Dat ze die medicijnen krijgen waarop ze aanspraak maken. Maar nogmaals, ook hier is er een behoorlijke crisis gecreëerd door de vorige regering in onze gezondheidssector die we gaan aanpakken. De overheid, de overheidsambtenaren zijn allemaal verzekerd bij het staatsziekenfonds. Het staatsziekenfonds is overigens ook primair opgericht ten behoeve van de overheidsambtenaren. Maar het blijkt ook tot jaren dat het staatsziekenfonds zichzelf niet kan bedruipen. De overheid moet steeds injecties in gaan geven om dat ding, die toko, daar ook draaiende te houden. Die ambtenaren op zichzelf betalen nog steeds een achterhaald bedrag. In hoeverre gaat u in staat zijn om die vakorganisaties te kunnen overtuigen, moet de bijdrage misschien ook niet groter worden, zodat die subsidie-injectie van de overheid kleiner wordt? Ja, een paar dingen, Farid. U gaat schrikken als ik deze informatie geef. SZF is een staatsziekenfonds. U betaalt premie daar. En met uw geld moet staatsziekenfonds zorg dragen
dat u medische zorg krijgt en dat u medicijnen krijgt. Dat is wat er moet gebeuren. Weet je wat de staatsziekenfonds met dat geld van het volk is gaan doen? Huizen kopen. Panden kopen. Tegen hoge bedragen. En allerlei lucht creëren die aankopen. Die er onderling daar verdeeld werd. Al deze zaken worden op dit moment onderzocht. Staatsziekenfonds is studenten gaan financieren. Om in Cuba te studeren. En vandaag kunnen deze studenten niet eens behoorlijk studie volgen. Ze zaten vast. Ja. Dat die staatsziekenfonds met geld van die verzekeringsnemer. Staatsziekenfonds. Daar hebben we gevallen gehad. Dat een zeer bekende meneer, werkzaam bij een mediadienst in Suriname, gewoon met een brief ging. Hé, Chaco, ik heb zoveel geld nodig. En dat geld werd gegeven gewoon. Cash. Dus begrijpt u wat er gebeurd is? Wij moeten dat weer efficiënter gaan laten draaien. En dan gaat u zien namelijk dat de premies wel of redelijk zijn, of dat ze een kleine verhoging nodig gaan hebben. Dat moet je goed doorcommuniceren. Wat het gewenste niveau is, breng het niet alleen bij ambtenaren. Laat iedereen ook daar verzekerd zijn. Zodat we meer inkomsten hebben. Maar meer nog, laat staatsziekenfonds zich bezighouden met de kerntaken waarvoor ze in het leven zijn geroepen. Het is te veel gepolitiseerd geweest. Er is te veel corruptie daar gepleegd. En al die zaken worden door minister van Financiën samen met Klat onderzocht. En ze gaan allemaal gestuurd worden, ook naar de procureur-generaal. President Santokki, we weten al 10 jaar dat we een inefficiënt overheidsapparaat hebben. We hebben een groot overheidsapparaat. We kennen het verhaal ook dat vlak voor de verkiezingen weer een paar duizend mensen in dienst zijn genomen. Maar we horen ook het plan, en onlangs ook nog gezegd door minister Riyad Nur Mohammed, dat de overheid wil bekijken in hoeverre een deel van die ambtenaren niet door kunnen stromen naar de particuliere sector. Welk idee hebben jullie daar en hoe denken jullie dat te gaan doen? Ja, het integraal plan is namelijk, want straks, want er is inderdaad een onzekerheid naar de personen die op dit moment thuis zitten. Ze luisteren, ze weten niet wat er met hen moet gebeuren. Ze zijn in dienst genomen, ze krijgen geen geld. Maar laat mij dat vandaag verduidelijken. Als regering hebben we een presidentiële commissie die alles geïnventariseerd heeft, alles doorgelicht heeft. Ook de minister van Binnenlandse Zaken heeft dat gedaan met zijn staf. Eindbesluit van mij is, alle personen wiens stukken in orde zijn en zijn correct in dienst genomen, er is niks aan de hand, die gaan in een systeem komen. Waardoor ze dan weer uitbetaald gaan worden en die instructies geven aan alle ministers om dat te doen. Tweede, er zal een groep zijn waar er heel wat stukken nog ontbreken. Die personen moeten uitgenodigd worden om te kijken wat er ontbreekt en kijken of alles klopt. We gaan toetsen. Als alles klopt, komt die groep ook binnen. Dan heb je nog groepen daaronder, ik ga ze allemaal onder één categorie plaatsen, van personen waarvan de stukken totaal niet aanwezig zijn, van personen die verkeerd zijn aangetrokken, van personen die niet eens weten dat ze aangetrokken zijn, zelfs personen van 15, 16 jaar zijn aangetrokken. U kent commissariaten. Vroeger, als je ergens ging, commissariaat met 15, 20 medewerkers. Commissariaat van Saramaka heeft 900 zoveel mensen in dienst. Commissariaat Saramaka alleen. Okay. 900 zoveel mensen in dienst. Waar moet je die mensen plaatsen? Wat bedoelt u in dat gebouw daar? Ja, maar ja, je kan ze niet herbergen daar. Daarom had de minister OW gezegd, blijven jullie weg, want ik heb geen plek voor jullie hier zo. Oké. Dus nu komt er een beetje orde. Mm. Dat is binnen de overheid. Aan de andere kant is de visie van de regering, en dat wordt nu al ook uitgedragen door de minister van Arbeid, maar gelukkig ook door andere ministers, waaronder minister OW. Laat er een structureel overleg komen, het bedrijfsleven gaat ermee akkoord. Dat door het overleg een deel van de ambtenaren getraind kunnen worden en ingezet kunnen worden voor de bedrijven. Waarbij de betaling dan 50-50% is. Dan heb je 50% minder op je budget. Ja. En 50% wordt door het bedrijf betaald. Dat is weer een winsituatie. Maar als zo'n persoon dan wordt geaccommodeerd in een bedrijf op basis van 50-50, gaat hij uit het overheidssysteem of blijft hij in het overheidssysteem? Dat is die bedoeling, want uiteindelijk gaat die persoon zelf merken dat hij bij het bedrijfsleven beter gaat verdienen. En bij het bedrijf, Farid, je kan bij de overheid zijn.
En elke dag komen op het werk en het is vol. Het is niet prettig. Is spanning, is stress. En dat je bedrijfsleven betere ontplooiingskansen ziet. Dus dat moeten we gaan stimuleren. Dat is één model. Het tweede model is, en dit is een model waarbij een bedrijf, dat een schuldeiser is van ons. We moeten dat bedrijf betalen. En dat bedrijf zegt, luister, je kan hem ook betalen in de vorm van aanleveren van werknemers. Begrijp je? Ja. Want je betaalt ze toch en ze werken niet. Nou, laat ze bij mij komen werken, u betaalt ze en zo los je schuld af. Ja. Er zijn een paar modaliteiten die nog gestructureerd moeten worden en goed besproken moeten worden voor wat betreft de rechtspositionele aspecten. Maar wij moeten dat vraagstuk inderdaad serieus aanpakken. Ik denk dat het bekend bij u is hoe groot onze beroepsbevolking is ten opzichte van de ambtenarij zelf. Ja, ja, we hebben die cijfers allemaal meegenomen. Als ik me neer zet, 150 miljoen, zo ongeveer 150.000 totaal. Okay. Maar ik heb de cijfers voor die meegenomen, wat onze beroepsbevolking is. Prima, we krijgen dat tussendoor, of ik kan het achteraf wel de mensen informeren. Maar laten we even ervan uitgaan, president. U zegt er wordt bezuinigd. 150.000. 150.000 en in ambtenarenbestand hebben we ongeveer 60.000. Begrepen? Dus, oké, dat is een heleboel. Maar dat weten we al door de jaren heen dat het een heleboel is. Dat weten we al. Oké, die mensen zeggen, we willen bezuinigen. U bezuinigt, u hebt het verhaal verteld. U hebt krap geld, u hebt alles bij elkaar gehaald. U kunt lonen betalen, mensen hoeven zich geen zorgen te maken. Ja, maar dan hoor je die mensen zeggen, ja, maar wat doen we nou weer met die dubbele salarissen? Wat doen we met die ex-ministers? Want dat is het verhaal dat u ook hebt gehoord toen u in de oppositie zat. Ja. En dat we vaker hier hebben besproken. Toen was u in een andere hoedanigheid. Ja. En nu zeggen die mensen, ja, wat ga je nou ermee doen? Farid, we hadden tijdens de campagne gezegd, we gaan het aanpakken. Dat hebben het volk beloofd. En inmiddels heeft het kabinet een wet ontworpen. Het is een aanpassing van een wet, kan je zeggen. Met betrekking tot het DNA-lidmaatschap. En dat is zodanig aangepast dat een DNA-lid na zijn verkiezing nooit meer een tweede positie, een tweede baan, een tweede salaris kan hebben. En dat wordt simpel aangepast. Een DNA-lid moet voldoen aan A, B, C, D. Dat staat nu al in de grondwet. Mm-hmm. En er komt een vierde lid erbij. Mm-hmm. Dat een DNA-lid geen bestuurlijke functies mag hebben. Okay. En dan komt er nog een lid erbij. Een DNA-lid mag geen lid zijn in... Ga ik ervan uit dat deze wet goedgekeurd moet worden door DNA? Ja. En gelooft u dat ze dat gaan doen? Ik heb in ieder geval... Ze moeten nou iets doen dat misschien niet plezierig is voor hun. Dus ik heb in ieder geval mijn werk gedaan, Farid. En ik heb nu aan de DNA-leden gevraagd, maak jullie een initiatiefwet hiervan. Ja. En behandel het. Ik wacht op die behandeling. Oké. Tweede is, die kritiek en de opmerkingen met betrekking tot die ministers die een jaar gediend hebben en alle voorzieningen hebben. Ja, het drukt zwaar op ons budget. Meer dan 60 miljoen SRD drukt het extra op ons budget. Al die voorzieningen van die ministers en nog erbij. Minister die niet eens nauwelijks een jaar gefungeerd hebben tijdens de vorige regering. En die groep is heel groot. Weet u hoeveel ministers weggestuurd zijn na een jaar? Een heleboel. 60, 70 denk ik. Die wet is al een concept. Wat gaat er gebeuren? Daarin, de geest is namelijk... 1 jaar zijn er geen voorzieningen. 2 jaar zijn er geen voorzieningen. Mm-hmm. Dan moet je terug. Alleen voor de ministers. Alleen voor de ministers die van de ambtelijke structuur afkomstig zijn. Voor de van de ambtelijke structuur. Als je minister wordt, vanaf 3 jaar of meer. Dus je hebt langer gezeten dan 3 jaar. Mm-hmm. Dan heb je de voorziening. Van 1, je krijgt je pensioen. We gaan niet aan je pensioen komen, maar je krijgt je pensioen pas in de hand na je 55ste jaar. Nu krijgen ze het direct. Ja. Na je 55ste ga je krijgen. Tweede is namelijk, als je minister af bent. Maar je moet wel tenminste 3 jaar. Als je minister af bent en je bent in een ambtelijke structuur, dan gaan we plaatsen met een bevordering naar een staf. Een beleidsadviseurspositie, want je kan niet teruggaan als minister in die oude positie. Correct. Waar je was. Een beleidsadviseurspositie. En je gaat terugwerken daar op het ministerie. En derde,
wat we gezegd hebben, dit geldt niet voor de private sector. Dus als je minister bent van de private sector, je bent af, dan ga je weer terug naar je bedrijf, gaat terug naar de private sector. Het is alleen voor die ambtelijke regeling. Dus er komen, zoals beloofd, aangepaste regelgeving. Ja, ja, want kijk, neem een arts bijvoorbeeld. Een arts heeft een poli, die wordt minister. Na 3 jaar moet hij ontslag. Dan moet hij ambtenaar worden. Nee, hij kan doorwerken. Hij kan doorwerken als arts. Terug naar zijn oude baan. Hij kan terug naar die oude baan, maar zijn pensioen, die krijgt hij wel, maar die krijgt hij na zijn 55. Dus al deze zaken, Farid, ik weet dat de gemeenschap een beetje ongeduldig is, maar hoe pakken ze aan? Hoe pakken ze aan? We zijn pas 5 maanden, als je ziet wat we in 5 maanden tijd gedaan hebben, misschien moeten we nog beter, nog harder, nog sterker communiceren. Ik heb vaker met u gezeten, ook in andere hoedanigheden. En kunnen die mensen die werktempo van u wel aan? Want die tempo van u, dat is heel erg hoog, dat weet ik zelf. Ja, die kritiek hoor ik, maar... Kunnen ze het wel aan? Ik heb want ik hoor de laatste, misschien gaan ze crashen. Ik heb commissies gezien die... Zo is er overheaten. Ik heb commissies gezien die het wel kunnen bijhouden. Bijvoorbeeld commissie grondconversie heb ik deze week gezeten. Zij zijn ready, ik had hun deadline gegeven van 1 januari. En deze week heb ik vergaderd, ze zeggen precies, we zijn ready om het te implementeren voor 1 januari. Ze hebben een concept staatsbesluit al. Dus ze staan op agenda voor 8 januari. Ja. Zo zijn er andere commissies die ook ready zijn. Ja, uiteraard zijn er commissies die een beetje harder kunnen werken. Bij de ministers zie je ook namelijk, kijk, het is een regering, is een team. Jij moet ook rekening houden dat je een team moet trekken. Niet alle ministers hebben ambtelijke ervaringen. Maar als team zorgen we wel voor dat we stappen voorwaarts maken. En dat we elkaar moeten ondersteunen. En als we eenmaal die projecten in januari gepresenteerd hebben naar de private sector, naar de aannemers, naar de architecten, dan gaan we een programmaorganisatie, een program management unit opzetten. Met alleen maar deskundigen, externe deskundigen, geen ambtelijke deskundigen. En dan gaat die unit al deze projecten voor ons trekken, samen met de staf van de verschillende ministeries die er zijn. Dus ik weet namelijk dat er een capaciteitsprobleem is, maar ook vanwege het feit dat je dat weet, tref maatregelen dat je dat capaciteitsprobleem met de uitvoering van de projecten wel oplost. Anders heb je projecten goedgekeurd en de ministeries kunnen dit uitvoeren. Kala Jorkal, met president Chandrika Prasad Santokhi praten we vandaag op deze tweede kerst van 26 december 2020. President, er wordt ook gevraagd, hebben jullie het ook in het verschiet van, kijk, als iemand nou binnen het ambt komt, minister wordt, parlementariër wordt, whatever wordt, dat er een dat hun vermogenspositie wordt bepaald ergens bij een notaris of in een document. Want kijk, jullie zijn gekomen met 2 slippers of met zo'n vermogen en zo ga je hoogwaarschijnlijk eruit. Ja, dus dat komt er een regelgeving ervoor. Farid, er is een hele misverstand geweest toen ik die commissie installeerde, namelijk de corruptiepreventiecommissie, die anticorruptiecommissie. Die anticorruptiecommissie die ik geïnstalleerd heb, moest niet voor mij gaan onderzoeken of mij aanbevelingen geven hoe we corruptie gaan aanpakken. Nee, dat is al bij wet. Bij aanpassing van wetboek van strafrecht in 2014 zijn alle nieuwe corruptiegevallen genoemd en strafbaar gesteld. De procureur-generaal heeft vrije hand om alle soorten van corruptie te gaan onderzoeken. Dus laat er geen verwarring ontstaan dat die anticorruptiewet nog niet in werking is getreden en daarom corruptie niet aangepakt kan worden. Nee. Wat is wel aan de hand? En dat is precies datgene wat u vraagt. Die anticorruptiewet zegt elke gekozen en nog benoemde functionaris, met name benoemde functionaris van categorie X, deze personen moeten jaarlijks hun vermogen aangeven. Waar? Bij hun notaris. Wat doet de notaris? Die geeft het door aan de corruptiepreventiecommissie. Maar waarom kon dit niet werken? Want die anticorruptiewet is goedgekeurd. Omdat die staatsbesluiten er niet waren. De aanmeldingsformulieren er niet waren. De richtlijnen er niet waren. De bemensing van de anticorruptiecommissie was er niet. En daar heb ik die commissie geïnstalleerd. Ik heb nu een tussentijdsverslag gehad. Dat zal heel ver zijn. Dus ik verwacht namelijk januari, februari dat ze klaar zijn. Het heeft inderdaad een beetje lang geduurd. Maar dat we daarna kunnen overgaan waarbij het bij wet verplicht zal zijn. Dat al deze mensen hun vermogen moeten opgeven. Als ze dat niet gaan doen, dan plegen ze een strafbaar feit. Oké. Want mensen vragen zich af van, waarom horen we niks van die commissie? Ja, ze hebben in alle stilte gewerkt, maar ze hebben wel een tussentijdse verslagen
gestuurd. Maar nogmaals, het wordt tijd dat ze het afronden. Okay. Rashid Pierkans Kalajarkal met president Chan Santokhi, Chandrika Persat Santokhi, populair genoemd zeggen we ook wel Chan Santokhi, praten we vandaag in deze aflevering. De regering, uw regering, Santokhi Brunswijk, die wil BTW gaan invoeren. We weten het uit de archieven dat de vorige regering tot 2 tot 3 keer heeft geprobeerd BTW in te voeren. Iedere keer hebben ze de stekker weggehaald. Op de een of andere manier is het niet doorgegaan. Uw regering wil dat doen in 2022. De mensen vragen zich ook wel af, ja, waarom kan het niet volgende maand en waarom niet over 6 maanden? Waarom in 2022? Ja, kijk. Farid, als alles voorbereid zou zijn, dan zou je het eerder kunnen doen. We zitten nu met een systeem van omzetbelasting. En we gaan nu naar een nieuw systeem, waarbij iedereen belasting zal moeten betalen. Voor een BTW ga je een heel systeem moeten hebben, los van de wetgeving, die er nog niet is, maar dat je een heel controlesysteem moet hebben. En die controlesysteem zal moeten doorwerken naar alle personen, bedrijven, instituten die goederen en diensten leveren. Dus er is ook een stukje organisatie hierachter, een stukje geautomatiseerd systeem hierachter. En als de deskundigen zeggen van een jaar 2021 hebben ze nodig om dit allemaal voor te bereiden, om het goed voor te bereiden, om dat op 1 januari 2022 te laten werken, dan moeten we rekening houden daarmee. Maar als we dat zeggen en wij zeggen dat is daar ook begroot en gepland in de begroting, dan gaan we ook ervan uit dat we dit gaan uitvoeren. Maar nogmaals, als deskundigen aan jou zeggen dat dit het traject is, omdat zoveel voorzieningen eerst in place moeten komen, die wet moet nog goedgekeurd worden, ga niet rushen en niet kunnen uitvoeren zoals de vorige regering. Plan het goed en laat het dan alles in 2021 goed voorbereid en afgerond worden, om dan op 21 en dan op 1 januari 2022 dat te laten implementeren. Ja. President, om systemen te draaien, wat je ook wilt doen, daarvoor moet je geld hebben. Ook al zou je mensen willen trainen, je hebt toch geld nodig om mensen in te huren, consultants in te huren, nationaal, internationaal in te huren. We weten ook dat wanneer mensen bij de overheid hebben gewerkt, een hele poos, uiteindelijk komen ze terecht in hun pensioengerechtigde leeftijd. En al de pensioenen die worden ingehouden, worden gestort op wat bekend is als pensioenfonds. Ja. Wat doet men met al dat geld? En heeft men genoeg geld om die fonds draaiende te houden? Kijk, ik heb afgelopen dagen enorm veel meetings gehad met vakbond, bedrijfsleven, parastatale bedrijven. En allerlei verhalen voor je. Bij de overheid. Dus je zou moeten uitgaan dat die overheid elke maand stort. En dat er enorm veel bedrag daar. Nee, de overheid stort op basis van maandbasis. Wat behoefte is om te betalen, dat doet de overheid. Dus ga niet ervan uit dat er zo'n groot geldbedrag daar is. Maar in feite weten we dat internationaal in goed georganiseerde landen de pensioenfondsen de meeste gelden hebben, de grootste beleggers zijn. Ja. En dat is niet bij onze overheidspensioen. Wat wel een optie kan zijn, zijn de pensioenfondsen van die parastatale bedrijven. Alhoewel een paar van die parastatale bedrijven serieuze problemen hebben, omdat de regering ook daar allerlei overeenkomsten gesloten heeft om gebruik te maken van de pensioen, althans de vorige regering. Om gebruik te maken van de pensioenen. Sommige pensioenfondsen zijn aangewend geworden om projecten te gaan uitvoeren. Waarvan niet zeker is of ze nog afgerond gaan worden. Maar er zijn ook pensioenfondsen die hun gelden belegd hebben in het buitenland. Er zijn behoorlijk bedragen. Met tenminste één vakbondsleider heb ik gezegd van kijk, wij gaan kapitaal nodig hebben. En ik ben 100% zeker dat die belegging van jou en niet veel rente zal opleveren. Vooral nu niet, buiten krijg je bijna. Nou, leen het aan mij, krijg je hogere rente, dan kan hij die gelden hier allemaal gaan uitzetten voor het uitvoeren van verschillende projecten. Maar goed, hij zou nog gaan bekijken wat de rules en procedures zijn. Denk je niet dat die mensen een beetje zenuwachtig zijn? Omdat we hebben de afgelopen 10 jaren toch wat nare ervaring om te zeggen, ik wil je mijn geld geven. Ja, kijk maar. Want kijk, hoewel jij niet die andere mensen bent, maar mensen zullen toch, want die overheid moet nog hard werken om betrouwbaarheid uit te stralen. En dat doe jij wel. Ja. Maar mensen zijn toch zenuwachtig om te zeggen van, wil je mijn geld geven. Maar helemaal want de vorige keer hebben ze geld gegeven. Maar daarom heb ik tegen die governor en die vereniging van bankiers ook gezegd van luister, we hebben tijd gehad.
waar iedereen zijn geld van de bank ging weghalen. Mm. Of het nou valuta was, of het nou SRD. En nu heb je schaarste aan SRD. Mm. En nu heb je schaarste aan valuta, met name US dollar. Mm. Ik ben als regering bereid om de mensen de ruimte te geven. Waar ik zeg, een soort inkeerperiode. Waar ik dit doe. Jullie hebben weggehaald. Ik begrijp dat jullie weggehaald hebben. En ik weet waarom jullie weggehaald hebben. Banken en jullie kennen de mensen. Mm-hmm. Geef je een periode. 3 maanden. Een inkeerperiode. Breng jullie geld terug. Je SRD. Breng jullie US dollar terug. Waardoor de banken in een betere positie terecht gaan komen. Voor wat betreft het hebben van voldoende liquide middelen voor SRD en valuta. Mm-hmm. En de gelden van die burgers liggen veilig. Ja, maar nu is er een situatie ontstaan. U bent bekend. Ja, maar die opdracht is nog niet uitgevoerd, omdat er allerlei ingewikkelde dingen... Want mensen willen hun geld bijna niet brengen, omdat ze zeggen, als ik mijn geld breng, kan ik het ampertjes terugkrijgen. Dat was toen. En ik zeg, maak een vertrouwenwekkend programma. Ik ben helemaal eens dat als het om jouw geld gaat, dat je heel voorzichtig gaat zijn. Toen meneer Lazard bezig was met die bondholders te vergaderen van luisteren, je gaat je geld voorlopig niet kunnen krijgen. Je gaat je hoe die mensen zich gevoeld hebben. Maar ze hebben meegewerkt tot 31 december. Waarom? Ze hebben vertrouwen in die regering. Ja. Ze hebben vertrouwen in de regering. En ze hebben zekerheid dat ze hun geld terug gaan krijgen. Wel, als die buitenlandse bondhouders dat kunnen doen. Waarom kunnen wij niet een vertrouwenwekkend programma aan onze Surinamers aanbieden van luister. Banken moeten dat doen, niet de regering. De banken moeten dat doen. Waarbij ik als regering zeg, ik ben bereid mee te werken. Want mensen zullen bang zijn dat mij allerlei vragen gaan stellen van, hey, die belasting komt op je af. Ja, van... Maar ik zeg, ik wil je een inkeerperiode geven ja. van 3 maanden. En je bank zit dus aan. Je kent je cliënten, okay. Je hebt je compliance systeem daar op de bank. Mm-hmm. Laat compliance systemen gaan werken. Het moet kunnen. Okay. Maar je ziet allemaal koud water, vries. Denk maar, we hebben een pakket aan maatregelen voor dit. Doorgegeven aan de governor. En de banken te gaan implementeren. Om het een beetje relief in die maatschappij te brengen. Ik zeg, die checks die jullie gestopt hebben. Ik ben helemaal eens dat je geen check van 100.000 SRD nu kan uitgeven. Omdat je dat geld niet hebt. Maar begin die kleine man te helpen. Door wel toe te staan dat je een check van 5.000 SRD mag uitgeven. Ja. Ook dat gebeurt nog niet. Dus nogmaals, we hebben dat gevraagd om te doen. Mm-hmm. En ik hoop dat die banken meeluisteren. Laat ze meewerken. Wat krijg je van dit? Wie denk je dat men de schuld geeft als de banken geen checks laten uitschrijven? Mie. Ja. Mij geven ze de schuld. Terwijl ik je aandeelhouder ben van die bank. Als ze nu 100... Althans de meeste banken. Als ze 100 US dollar nu van de banken krijgen. Ja. Een limit. Wie denk je dat ze de schuld geven? De regering. Maar wat heeft de regering hiermee te maken? Dus nogmaals, de banken moeten met een goed beleid komen. En ik heb begrepen... Mensen hebben ook problemen met het openen van een rekening. Het is een ingewikkeld proces. Ja. Het lijkt alsof je het bij... Zo, ja, men maakt die direct tot een dief met het aantal waarin, vragen. Kijk, enerzijds begrijp ik dat best. Waarom? Als je even nagaat hoeveel corresponding banks we hadden afgelopen periode... waarmee lokale banken gingen werken internationaal. Mm. Het is nu... teruggebracht naar enkele corresponding banks. Ja, maar hebben die banken daarvoor niet eens gezet? Het is hun schuld, toch? Akkoord, maar oké, okay, maar wat ik hiermee wil aangeven... dat banken nu verschrikkelijk bang zijn om die ene corresponding... ja, ja, ja. Of nog niet, okay. Om ook dat te verliezen... omdat je niet houdt aan die internationale compliance regel. Mm. Daartegenover zeg ik, Farid... Hier hebben we toen de tijd de wet op de jaarrekening goedgekeurd. Ja. En die wet op de jaarrekening is al in werking getreden... Dus als u rekening wil open bedrijf, komt u met uw jaarrekening. Ik heb hier deskundigen hier op de bank en ik ga uw jaarrekening doornemen. En als het blijkt dat het goed is, mag je een rekening openen. Ja, ze hebben wat rules en regulations. Exactly. Dus ik zeg, kijk ook naar nieuwe instrumenten die er zijn. Want die jaarrekeningen is internationaal geldig nu. Ja. Dus als je zaken wil doen met een buitenlands bedrijf, gaat dat andere bedrijf van jou dat eisen. Dat zijn de nieuwe financiële regeling op het gebied van FRIS. Dus compliance, rekening, moet kunnen. Nogmaals, laat de banken een beetje creatiever zijn. En zorg dragen dat op basis van nieuwe mogelijkheden er zijn, de rekening makkelijker geopend kunnen worden. Wij gaan zelfs zo ver. Voor al die mensen die barrières hebben van buitenland. Je kan op basis van je nationaliteit geen rekening openen en dit niet doen.
We hebben een conceptwet, dat duurt wel een beetje lang. Maar januari hoop ik te sturen naar de Nationale Assemblée. Wat zegt die wet? Elke niet-Surinamer die naar Suriname komt en op basis van een overeenkomst, contract, of op basis van het dienen van een nationaal belang ingezet wordt, dat je vanaf dat moment van rechtswege Surinamer wordt. Tot einde van je periode. En je verliest je originele nationaliteit niet. Oké, wat is de achtergrond daarvan? Dat één, voetballers hier kunnen voetballen. Rechters die onder bezetting bij de rechterlijke macht kunnen opleiden met je diaspora Surinamer. Ambtenaren voor topfuncties waarvoor je Surinaamse nationaliteit moet hebben. Die kunnen nu ingezet worden, want je wordt officieel Surinamer. En niemand kan zeggen namelijk dat ze geopteerd hebben, want dat is het juridisch probleem. Mm-hmm. Als je opteert... Ja, dan verlies je die anderen. Ik zei, nee, je krijgt van rechtswegen. Ja. Kijk wat we als regering doen. Creatief, juridisch verantwoord, mogelijkheden zoeken, dat we toch die human capital hier kunnen krijgen, met name gekwalificeerd kader, wat we nodig hebben om het land te ontwikkelen, dat we die voorzieningen treffen. Dus ook hier ga je de situatie krijgen dan dat mensen makkelijke rekeningen en dergelijke kunnen openen en dat nationaliteit geen barrière meer zal zijn. Oké. Kala Jorkal, met president Santokki praten wij vandaag op deze tweede kerstdag. En ik bedank u dat u vandaag ook luistert en meekijkt naar deze uitzending met onze nummer 1 man van onze republiek, de president himself in Kala Jorkal. President, hoe is het met u en de politiebond? Want zijn wat hobbels geweest. De recruten waren in actie, die recruten konden niet beëdigd worden, nu zijn ze beëdigd geworden. We zien toch wat rare uitspraken die niet gewend zijn of anders geformuleerd konden worden. Kijk Farid, je hebt organisaties, overheidsorganisaties, zoals veiligheidsorganisaties, Korps Politie Suriname, douane, leger, DNV, noem maar op. Daar is er een gezagsrelatie die geregeld is bij wet, bij grondwet. En die gezagsrelatie moet ook zo blijven. Daarnaast heb je vakbonden die we respecteren, die ook een goede relatie met de werkgever moeten houden. En we respecteren alle vakbonden. En we hebben goed overleg. Elke week heb ik overleg met een rafactuur of een andere vakbond. En als ik het niet doe, is het de vicepresident die het doet. Of zo niet, de ministers. We hebben goed overleg. Maar daarnaast heb je dingen die te maken hebben met een stukje cultuur. Met een stukje respect. Met een stukje attitude. Met een stukje rekening houden dat wij in Suriname leven, dat we respect voor elkaar moeten hebben. En met name bij gedisciplineerde korpsen staat het in de wet dat je een stukje discipline in acht moet nemen. En de discipline mag niet verwateren. En dit is wat afgelopen 10 jaar gebeurd is. Dat disciplines in de verschillende organisaties verwaterd zijn. Heel ernstig zijn. Wij hebben beslist als regering, we gaan verandering daarin brengen. En het gaat gebeuren bij alle veiligheidsdiensten. We gaan die hobbels nemen. Maar nogmaals, we zijn een regering daar om te zorgen dat deze diensten weer dat vertrouwen gaan uitstralen naar de samenleving. Dat vertrouwen moet terug, die dienstbaarheid moet terug, de hulpverlening moet terug. Maar ook namelijk dat je internationaal als korpsen kan samenwerken. Want als er onvoldoende vertrouwen is, kan je internationaal ook niet gaan samenwerken. Dus nogmaals, we gaan al de diensten professionaliseren en we gaan een goede communicatie hebben met de vakbonden en ook hun uitleggen dat ook een vakbond goed kan functioneren als de diensten ook professioneel functioneren. Ja, veel hobbels ontstaan de afgelopen 40 jaar door onze geschiedenis heen. In het ene moment meer, ander moment minder. Maar veel is ontstaan uit de datum van 25 februari. We gaan straks naar 25 februari 2021. Ja, de mensen vragen zich, wat gaat u met die datum doen? Want het is formeel nog een nationale vrije dag. Ja, Farid, er zijn een paar challenges, uitdagingen die we hebben. Als natie, als land. We hebben een brief al gehad, waarbij men vraagt om het in te trekken. Als een vrije dag. Wij willen goede beslissingen nemen, Farid. We hebben een commissie. Die kijkt naar alle vrije dagen, die kijkt uit naar alle nationale dagen. En we kijken uit naar het advies van de commissie en een team van adviseurs. Dat ook politiek ernaar kijkt, met name de datum van 25 februari. En ik denk dat ik komende dagen, weken goed advies kan krijgen, waardoor ik op basis van het advies
ook binnen de regering een besluit kan nemen. Maar laat me een paar dingen wel zeggen, Farid. Laten we ook een beetje kijken hoe het in het buitenland is. In het buitenland zijn er verschillende soorten regelen. Je hebt een dag, die is een herdenkingsdag, gelijkgesteld met een nationale dag. Dat is een vrije dag. Je hebt weer een dag, is een herdenkingsdag of een feestdag, maar is niet gelijkgesteld met een zondag of een vrije dag. En je hebt dagen die herdacht kunnen worden. Wij moeten nuchter kijken naar alle dagen van ons. En laten we kijken welke van de dagen gedenkdagen kunnen zijn gekoppeld met de status van een zondag of een feestdag. En dagen die een gedenkdag kunnen zijn en dat ze niet gekoppeld hoeven te zijn met een vrije dag. Maar al ongeacht welke beslissingen neemt, kijk hoe die landen hierop doen. Namelijk dat op die vrije dagen de business normaal draait. De business is normaal open en het blijkt namelijk dat de business juist goede zaken doet op die vrije dagen. Dus wij moeten dingen doen wat internationaal gangbaar is, maar met name rekening houden met de gevoelens van onze samenleving. Kala Jorkel, daar kijkt u en luistert u naar vandaag op deze tweede kerstdag van 26 december. President Satoki, een van onze grote inverdienbronnen, dat is goud. De goudprijs die ligt er tegenwoordig niet om. Is dat geld intussen vrij? Want dat geld was geblokkeerd, onze royalty. Krijgt u onze royalty langzaam maar zeker terug? Nee, we krijgen nog geen inkomsten. U krijgt nog niets? Nee, we krijgen geen inkomsten uit de goudbedrijven en nog minder van staatsolie. Alles is of... Nog geblokkeerd? Geblokkeerd is in onderpand, of ze zijn gestudeerd. Dat wil zeggen, het wordt gestort op een schuld, op de rekening van een schuldeiser. Ja. We zijn bezig te praten met de bedrijven. We zijn ook bezig via internationaal, via Lazard, om deze gelden los te krijgen. Dus nogmaals, als Lazard goede deals kan sluiten, dan kunnen we ook onze inkomsten gegarandeerd krijgen. Dan heb ik ook meer besparing. En met die besparing kan ik ook meer projecten uitdoen, meer beleid gaan uitvoeren. Maar we hebben ook een commissie ordening, goudsector. En die commissie heeft al twee keer de presentatie gedaan in de regeringsraadvergadering. En ik kan de samenleving doorgeven. Het is een prachtig verslag wat ze gepresenteerd hebben. Vanaf de ontginning van goud door die small scale gold miner, Poknokker. Verkoop, opkoop, verkoop, opkoop, tot en met export. Dus de hele keten is zichtbaar gemaakt met al die schakels. En wij zeggen, wij willen van de hele goudexport zo'n 10% in ieder geval onderwerpen aan fiscus. 10% alleen. Ja, maar dat zijn die kleine schalige... Ja, 1% hier, 1,5% hier. Mensen die opkopen, verkopen. Correct. En export kan wel in de buurt van 4,5% zijn, want je moet concurrerend zijn naar Guyana en Frans-Guyana. Dat krijg je smokkel. Correct. Alleen met 10% heeft die commissie laten zien dat je $500 miljoen US dollar inkomsten hebt in je laadje. Want deze sector, die informele sector, het is in feite geen informele sector, maar die kleine goudzoekers exporteren meer goud samen dan I Am Gold en Newmont. En hoe gaat u ze zo ver krijgen om door die schakel heen te gaan? Om nou, die wetten, net zoals afgelopen week ik staatsbesluit gehad heb voor die grondconversie, de verhoging van grondhuur. Zo ga ik een staatsbesluit krijgen. De timeline is tot februari. Dat ik daar alles bij wet kan doen. De systemen moeten in place zijn. Formulieren moeten in place zijn. En dan kunnen we ook gelden gaan genereren uit de goudsector. En daar is een grote kans. Aan de andere kant hebben we ook de presentatie gehad van de commissie. Voor wat betreft die export van die houtblokken. En daar zien we namelijk dat uit alle onderzoekingen blijkt dat er X geregistreerd is in Suriname aan exporten, zoals douane, BBS, belastingen. En het buitenland waar die houtblokken zijn aangekomen, daar heb je 50X aangekomen. En dat verschil is 120 miljoen US dollar op jaarbasis. Maar dan gaat het thuis fout. Precies. De opdracht is gegeven om hier, want hier hoef je niks te verhogen. Hier moet je alleen controle in place brengen. En de minister van Financiën heeft de opdracht gehad om samen met minister van Economische Zaken, GWB, een multidisciplinair team samen te stellen om in te grijpen. Zodat wij maximum inkomsten kunnen krijgen uit deze sector. Begrijp je hoeveel kansen voor ons liggen om de financiële crisis te gaan beheersen? Ja, maar ik hoef u niet uit te leggen, want u legt alles goed uit. Maar om al die gaten te gaan vullen, daar kom je in grote sectoren terecht waar veel geld om gaat. Ja,
en die belangen gaan spelen. Dus? We weten dat die problemen er zijn, maar daarvoor zitten we als regering. Farid, om problemen aan te pakken, om te zorgen dat het volk maximum profijt gaat krijgen van die natuurlijke hulpbronnen. Ik heb het al vaker gezegd, de natuurlijke hulpbronnen, olie, gas, hout, goud, behoren toe aan het volk van Suriname. Ja. En wij moeten goed beleid ontwikkelen, goed bestuur demonstreren om te zorgen dat uit deze sectoren we maximum inkomsten kunnen krijgen die terug kunnen vloeien naar de samenleving. In de vorm van ontwikkeling, in de vorm van veiligheid, ja, in de vorm van onderwijs. Maar tegelijkertijd dat we gaan sparen in ons spaar- en stabilisatiefonds. En binnenkort, ik denk dat het over enkele weken zal zijn, gaat ons spaar- en stabilisatiefonds operationeel zijn. Regier Pierkans Kelaarderkul, president Santokki, milieuverontreiniging. Het verhaal van de Scallions is al 10 keren herhaald gezegd geworden. Dobberen ze nog op de rivieren? Daar is het besluit genomen dat het 1. Een algeheel verbod komt op de Marowijnenrivier. Dat is een overeenkomst tussen ook de Franse autoriteiten. Daar is besluit genomen dat alles wat illegaal is, geen vergunning heeft, onmiddellijk weg. Zij die vergunning hebben, die moeten in ieder geval rekenen dat er geen verlenging van vergunning moet plaatsvinden, zal plaatsvinden. Maar alle andere plaatsen, dat we overgaan tot de regulering. Geen kwikgebruik. Ordening. Betrokkenheid van de lokale gemeenschap. Het mag geen gevaar opleveren voor het milieu. Het mag geen gevaar opleveren voor de leefgemeenschappen daar. Het mag geen gevaar opleveren voor de profielen van de waterwegen daar zo. En daarvoor is die commissie aangewezen. Maar nogmaals, met die ordening zullen we proberen om enerzijds de zaak beter te reguleren, inkomsten te genereren. En dat al deze bedrijven zich moeten houden aan de milieubepalingen. In Frans-Guyana is men al begonnen om goud te winnen zonder kwikgebruik. En de minister van Natuurlijke Hulpbronnen is enkele weken geleden al die kant opgegaan om te bekijken. En de Fransen zijn bereid ons te ondersteunen, technische bijstand te geven, onze mensen te trainen. Om te zorgen dat goudwinning op een milieuvriendelijke wijze plaatsvindt. Kelaarderkul Kalm met president Santokki praten we vandaag in deze uitzending. President, het vorige kabinet heeft in het binnenland een aantal verbrandingsoven destijds geïnstalleerd. Ik weet niet hoe ver het bij u bekend is of die ovens nog draaien en of er nog meer geplaatst gaan worden. Meer kleine verbrandingsoven worden gezet, meer met de bedoeling dat ze dat vuil dat in het binnenland is konden, op een nette manier konden opruimen. Ja, zelf heb ik ze niet kunnen aanschouwen. Ik weet dat ze met de projecten bezig waren. Wij zijn ook een voorstander van dat wij verbrandingsovens moeten hebben om vuil op een milieuvriendelijke wijze te kunnen verbranden. Maar laten we dat ook koppelen met hoe we daarmee ook energie kunnen wekken. Dus we hebben al gezegd, dat gaat u ook terugzien in onze projecten, namelijk dat we ook vuilverbrandingsprojecten hebben, gekoppeld met energiewekking. En dat we daarmee enerzijds dat vuil gaan moeten verbranden, wat ook moet op die wijze. Maar alles wat uit het vuil nog gesorteerd kan worden voor andere doeleinden, recycling, dat gaan we ook doen. Want flessen verbranden, petflessen, brengt ook andere schadelijke stoffen. Dus er gaat een beleid komen van waarbij de verschillende afvallen gesorteerd gaan worden en welke naar het verbrandingsoven moet, welke naar een ander systeem moet. Maar aan de andere kant moeten we ook kijken hoe we ook onze energie kunnen opwekken. Rashid Pierkans Kelaarderkul, tweede kerst en dan zitten we mee met president Santokki. En wij nemen de onderwerpen door met u, welke u ook zo graag wenst te horen. President, internet, ICT, mensen zeggen van, kan je niet wat doen om die invoerrechten te verlagen, die invoerrechten weghalen, zodat we toch een computertje in ieders handen kunnen krijgen? Je hoort ook van, ja, die internet is duurder geworden voor mij. Het is relatief niet duurder geworden, dus die koers is gewoon aangepast geworden. Maar die mensen zeggen, ja, maar uiteindelijk moet ik toch meer in mijn portemonnee. U hebt dat zeker al gehoord, echt keren. Ja, klopt. Hebt u een plan ervoor? Denkt u dat er iets kan gebeuren? Computer aanschaf? Ja, something like that. Ik denk dat je het moet zien tegen een breder achtergrond. Namelijk dat we onze studenten moeten stimuleren. We hebben onze studenten nodig die moeten gaan studeren. Omdat onze studenten ook moeten afstuderen om het land verder te kunnen ontwikkelen.
En dat we daarbij zoveel mogelijk barrières moeten weghalen. En dus, de meeste barrières zijn barrières in de financiële sfeer. Dat men extra buskosten heeft, dat ook vanwege de stijging van de olieprijzen. Dat men extra telefoonkosten heeft, dat men extra internetkosten heeft. En dat men kosten heeft als men ICT-apparatuur en randapparatuur moet kopen. Dat allemaal duur is. Wij zeggen plaatsen tegen de achtergrond van die ontwikkelingsrichting van ons. En laat het in ieder geval vrijstellingen zijn voor onze studenten. Dus dit is een beleidsissue. De minister van Onderwijs heeft al opdracht gehad om te kijken hoe de, samen met TCT dat transport gratis moet zijn voor de kinderen. We hadden tijdens de campagne ook gezegd dat onderwijs voor studenten niks moet kosten tot en met de middelbare school. En daarna op de universitaire en andere hbo-scholen zouden moeten kijken of de studie gefinancierd zou kunnen worden. Of andere vormen van beurzen die we zouden kunnen geven. Dus tegen die achtergrond zou ik zeggen ja, het moet dat de prijzen lager zijn. En dat al deze goederen invoerrechten vrij moeten binnenkomen om onze studenten te stimuleren om verder te gaan studeren. Ja. Kala Jorkul, president Santokki praat om mee vandaag op deze tweede kerstdag. Ik wens u een vrolijke kerst toe als u nu toevallig met uw familie bij elkaar bent en luistert en of kijkt naar deze uitzending. President Santokki, er is wat ruis en wat hobbels geweest de afgelopen dagen, voornamelijk rondom uw communicatiedienst. U was op een gegeven moment ook even niet te spreken over een hobbel die heeft plaatsgevonden. Hoe gaat u corrigeren het optreden en hoe denkt u dat het beter kan gaan verlopen? Ja, kijk, waar er gewerkt wordt, worden er ook fouten gemaakt. Onze communicatiedienst is een jonge baby. Ga niet ervan uit dat we onze communicatiedienst hebben overgenomen, geërfd. Nee, wat we geërfd hebben is die NII, Nationaal Informatie Instituut. Die is op een operatietafel gekomen, is geopereerd geworden. Een deel daarvan is gegaan naar kabinet vicepresident. En een deel is gebleven op kabinet van mij. Daar is er een nieuwe benaming komen. Maar met een nieuwe benaming moet je niet ervan uitgaan dat er een nieuw beleid is ontstaan. Je gaat naar een nieuw beleid. Je gaat terug naar een communicatiedienst die professioneel moet zijn. Die geen propagandadienst moet zijn. Die apolitiek moet zijn. Is geen politieke spreekbuis van een politieke partij. En je gaat verschillende overheidsmediahuizen moeten bedienen. We hebben een directeur daar geprojecteerd, meneer Alphen. Die is bezig met een heel team om die dienst te reorganiseren. Maar terwijl je dit doet, operatie, reorganisatie, mensen aantrekken, moet het werk doorgaan. Moet die communicatie doorgaan, met name in een fase waar een nieuwe regering komt, waar er zoveel issues zijn, ja, dan is inderdaad de situatie daarbuiten dat die dienst al professioneel is. Nee, de dienst is nog niet professioneel. Het wordt een professionele dienst. We zijn bezig elke dag om dat te worden. Daarvoor moet je goede communicatie hebben, daarvoor moet je goed overleg hebben. Dus er is afgelopen tijd wat ruis geweest, veel kritiek geweest. We komen dichterbij. En ik denk dat het niet lang zal duren dat we kunnen praten over een dienst die volledig professioneel kan optreden. En met vallen en opstaan zullen ze beter worden, alleen moeten ze goed evalueren. Een regeerbeleid, laat ik dat hier benadrukken. Een regering, en u bent in de media, meneer Farid Birgan. Een regering en een regeerbeleid valt in staat met een goede communicatie. En dat is wat we willen, een professionele communicatie. En die communicatiedienst gaan we een professionele communicatiedienst maken. Kal Ajorkal, president Santokki, tot slot op deze tweede kerstdag. Uw vrouw, tevens de First Lady, is de laatste periode zwaar aangevallen, dan wel onterecht en vooral voornamelijk niet via de conventionele media, maar via social media waarbij velen vaak onzichtbaar zijn. En de onzichtbaren die kunnen we niet aanspreken omdat ze zaken publiceren die onterecht zijn. Hoe gaat u mee om en met deze slagen? Als man, één als man,
iedere dag kijkende naar uw vrouw en uw vrouw kijkende naar u. En dan kijkt u weer als president naar diezelfde vrouw. Hoe gaan jullie ermee om? Ja, we hebben Farid twee verantwoordelijkheden. Eén verantwoordelijkheid is privé. Dat bespreek je thuis met man en vrouw. En dat er een goed leven daar moet zijn. Alhoewel wij veel van dit leven moeten inleveren voor de staat. Zij is heel weinig uurtjes wat voor ons overblijft. Maar die kleine weinige uurtjes zorgen ervoor dat we het goed hebben, goed communiceren. En dat we lief en leed met elkaar bespreken. Dan heb je dat van het professioneel leven, waar ik president ben en zij first lady. Het zijn twee afzonderlijke taken die afgebakend zijn, waarbij ik mijn werk doe en zij haar werk doet. Maar ze heeft wel samen in een team van een managementteam op het kabinet ook een rol om ondersteuning te verlenen aan het werk wat ik doe. Ja, het is zwaar werk als president. Enorm veel correspondentie, enorm veel papierwerk, enorm veel screenwerk. Dat is een team en daar heeft zij een stukje leading role om dat te doen. En dat loopt goed. Dat wordt goed gedaan, zodat ik geen achterstand heb in mijn werk. En hier zie je namelijk dat er percepties gecreëerd zijn door de samenleving zelf. En waaraan men probeert vast te houden dat ze 6-7 banen heeft, terwijl het niet waar is. Dat ze 6-7 salarissen heeft, dat niet waar is. Al het werk wat ze op het kabinet doet is onbesoldigd, is free of charge. Aan de andere kant doet ze enorm veel ja voor de gemeenschap. Veel sociale projecten. Misschien dat men diep verschillende sociale projecten ziet als meerdere banen, maar dat is niet waar. Het zijn allemaal banen, zaken die voortvloeien uit jouw functioneren als first lady. Nogmaals, we bespreken de zaken en we betreuren. Je mag kritiek hebben op alles. Farid. Je mag kritiek hebben op iedereen. Ik weet dat ik op verantwoorde wijze omga met kritiek. Maar ga als Surinamers geen haatgevoelens creëren. Ga niet aanzetten tot haat. Soms zijn het mediahuizen ook. Vooral als we op deze kerstdag zijn, waar we liefde moeten uitstralen, waar we ook ons geloof moeten gaan versterken in onze schepper. Dat we allemaal Gods kinderen zijn. We zijn allemaal Gods kinderen gestuurd door één God hier op aarde om goed met elkaar samen te leven. Dat we hier gezegend zijn als land met zoveel bevolkingsgroepen, zoveel religieuze groepen, zoveel culturele groepen, met zoveel natuurlijke hulpbronnen. We zijn gezegend. En dat we ons laten leiden met taal die pijnlijk is voor een ander. Beledigend is voor een ander, denigrerend is voor een ander, haat moet gaan creëren, etnische haat moet gaan creëren, is niet goed, volk van Suriname. We hebben geen verschillen, we zijn allemaal Surinamers. Als u daar in het academisch ziekenhuis komt, omdat u een ongeluk gehad heeft, aanrijden gehad heeft en u bloed nodig, gaat u niet vragen van wie is dat bloed. U gaat het nemen, omdat uw leven daarvan gaat afhangen. Laten we zo ook omgaan met elkaar. Het heeft geen zin om allerlei haatgevoelens te gaan zaaien. Nogmaals, Farid, we bespreken het professioneel. We bespreken het ook in privé. Als er schoonheidsfoutjes gemaakt worden, corrigeren we dat. Dat is onze bedoeling. En dat we steeds professioneler gaan worden. Maar één ding heb ik wel vastgesteld. De koers die ik uitgezet heb. En de focus die ik heb daar om mijn beleid te realiseren in die tijdlijn, zal door niks en door niemand afgeleid worden. En dat is de onderstanding die ik ook aan haar heb gegeven. Laat, Melissa, laat je niet afleiden. Al deze aanvallen hebben een doel. Laat je niet afleiden door de aanval. Ga door. Je gaat sterker worden. En samen zullen wij ervoor zorg dragen, op basis van gedeelde verantwoordelijkheden, dat we van dit land een prachtig land gaan maken, waar alle Surinamers, ook de Surinamers die kritiek leveren, ook de Surinamers die gemene dingen zeggen, ook die Surinamers het goed zullen hebben in Suriname met het beleid dat gevoerd wordt
door de regering onder mijn leiding. En vooral op deze dag, tweede kerstdag, wil ik u allemaal nogmaals veel zegen vragen. Gaat u in gebed en laat met uw gebed u een beter mens worden. En laat met uw gebed wij een beter samenleving worden en een beter Suriname worden. President Santokki, mag ik u bedanken voor uw bijdrage ook vandaag in de Rashid Pierkans Kalajarkal. En ik maak ook direct gebruik van deze gelegenheid u nog een goede tweede kerst toe te wensen. In wat u nog mogen doen voor de rest van deze dag, mag ik uw vrouw ook de First Lady een plezierige kerst toewensen. En mag ik u vooral veel sterkte toewensen de komende dagen en vooral in 2021, waar we ook nog hobbels zullen meemaken. Vooral met COVID zullen we nog ook komen te zitten. Maar bovenal nog een heel gezegende dag verder aan u toegewenst. Dank u wel, heer Farid Pierkan. En u ook en alle medewerkers van uw programma. Veel bekeken programma. Kal Ajaw Kal. Wil ik ook een gezegende kerst toewensen. En de samenleving en alle andere personen die luisteren hier in Suriname en buiten Suriname, wil ik voor straks een goede jaarwisseling. Goede jaarwisseling. Maar bovenal een gezegend, gelukkig en gezond 2021 toewensen. Houdt u rekening met COVID, broeders en zusters. COVID mag geen onderscheid tussen wie u bent, waar u bent. Laten we rekening daarmee houden. En voor de rest, laten we gezamenlijk bouwen aan een geweldige toekomst. Die kansen zijn er. Die gelegenheden krijgt u nu om samen in eenheid op te trekken en van dit land een prachtig land te maken. God bless you all. En hiermee bedank ik u voor het hebben willen kijken en het hebben willen luisteren naar Rashid Pierkans Kal Ajarkal, gisteren, vandaag en morgen. Ik wens u nog een mooie voortzetting toe op deze tweede kerstdag. Ram Ram, namaskar, goede hafies, salam alaikum. Dit was Farid Pierkan voor Rashid Pierkans Kal Ajarkal. Dag.